Ik weet waar die zit inderdaad. Yeah. En misschien vind ik daar wel een bommetje, man. Ja, dat denk ik wel. Bommen. Even kijken. Ja, Even kijken, de stream is ready. oké, ik heb alles bij me. Moet ik nog iets meenemen, denken jullie? Ik heb wel die tier sleutels gepakt. Die tier 1 en die tier 3. Ja. Meer niet, denk ik. Wat we wel kunnen doen, neem even een tier 1 sleutel mee. Want we komen langs dat eilandje heen, hè. Ja, die heb ik bij me, zeg ik net. Nee, ook tier 2? Of, Nee, tier 2 hebben we niet, alleen tier 1. dat was het, ja. Maar dan kunnen we een tier 2 sleutel extra meenemen. Dat Ja, bedoel ik. precies, dan hebben we dat weer, ja. Inderdaad. Cool. Dat is wel een goeie. Waar moeten we heen dan? Naar Prison Precies. Island? Ja, Ja, maar je we hebt, komen je langs zie die je, andere eilandjes. als je op de map kijkt, zie je Prison Island staan. Ja. En daaronder zie je ook een rastertje, zie je dat? Dat is niet aangegeven, maar zie je ook een raster onder. Ja, wat wil je daarmee zeggen? Ik denk dat het daar is, maar gewoon niet aangegeven. Nee joh, dat is niks. Hier, Dat is dat het enige rastertje. Ja, dat is het enige wat de map wat zo uitziet. Maar wat moet... Oh, dat moet de oil rig zijn bedoel je? Dat denk ik, ja. Oké. Dat zou me niks verbazen. Wat is dat? Heeft iemand trouwens wat eten bij zich? Nee. Nee. Oké, mooi. Maar ik heb daarmee helemaal mik volgedouwd, sorry. Dus ik denk dat het wel goed is. Oké, ben ik even roken. Heb je stream gedeeld? Ja. Top. We zijn Kom ik live. in? Oh nee, kan niet. Ik kan maar met 3 mensen. Nee joh. Nee, We moeten wel even duwen, denk ik, of niet? Oei. Oh, net ook. Even wachten. Dan? Nee. Fuck, gaan we zitten. Ah, hij gaat al. Wel? Nee. Top, Van, je moet de auto of boot uitzetten. Dan. nee, ik Maar Errol is aan het varen, hè? Errol. Oh, is Errol aan het varen? I'm the Oh, deputy driver. Drop pilot. Ah, de hele kleine stukje vooruit. Er gebeurt niks hoor. Nee, ook een stukje gaat hij elke keer. Ik zie hem elke keer iets van me afgaan. Nee, ik dacht dat Niels aan het roken was. Nee, ik Nee, hij doet help je er gewoon even naar. Hij is loyal to the game. Nou, nu gebeurt niet veel meer, moet ik zeggen. Oh ja. Ja, ik denk dat we, of we moeten er allemaal uit gewoon. Hé, hey, ga eens van mijn plek af, joh, idioot. Te laat. Ja. Maar ja, echt met centimeters gaat het meer achter. Hij gaat al. Ja? Ja. Are you sure? Nee, dat lijkt zo. Nee. Door eb en vloed. Als je nou deelt. Heel klein beetje gaat hij. Alle kleine beetje en een beetje. Hè. Ga jij eens met je dikke lichaam van die boot af?
Hier, dan gaat hij wel harder. Nee, maar helemaal niet. Jawel. Dat is onzin. Hij gaat niet harder, nee. Dat is Kijk onzin. waar hard hij gaat. Ja, want met Dus iemand maar zit pushen. je moet duwen wanneer het water boven is. Kijk, nu. Nu moet je duwen. Ja. Ja. Ja, tuurlijk, druk maar aan de kant. Oh, Komt ie hoor. kan je lang moet duren. Four men and a boat. Ja, nou moet wel lukken, toch? Dat denk ik ook wel, ja. Yeah, man. Ja? Nee. Ja, nu wel. Ja, die was. Heeft iemand een extra bougie bij zich? Nee. Ja. Niet? Ja, Ik ga een extra bougie halen. ja. Ja, zeker. Ik ga even die extra bougie halen hoor, want anders staan we zo te stil. Oh, oh, oh. Oh. Ja, dat Hij gaat er gewoon weg. nee, ik moet toch een beetje vragen. I thank you. Ja, Durf stream delen dan? Oh nee, ik ga wel opzoeken. Hoe heet je ook weer op YouTube? Braden, official. Brader Official. Monjarif. Maar ook wel helemaal nat hè. Ja. That's the life Ja. of a fisherman. Ja, zo. Haap in. Ja, hoe? Kom eraan hoor. Ja, je moet gewoon naar boven kijken. Oké, Je jullie zo. moet verder naar achteren varen. Ik heb hem dan weer neergelegd. Oh hier. Oh. Ja, kan je er nou in? Nou. Je zit te duwen, vrienden. Ja, Ja. Weet je niet even te liken? Ah, bloedig plek oh je vuile kutzombie. oh. Pansje, moet ik hem even delen? Dat je ook even meekijkt? Ik wil het niet missen, joh. Mijn telefoon is leeg man. Ja, dat maakt niet uit. Gewoon doen. Ja, hoe dan? Ja hallo. Je denkt toch niet dat ik door het water in ga lopen hè? Jawel. Ja, moet wel. Een rotzak hier. Ik ben ook al helemaal nat. Hij wil er niet in. Nee, ik kan er niet in. Wat dan? Nou, gaat niet. Het is te ver weg denk ik. Nee, Frankrijk ging er net ook in vanaf hier. Nou, Ja, hij geeft wat- gewoon niks weer. Ja, hij gaf een optie nu. Hoppa. Ah, nee toch. Ja, Ja hoor. Dat was even
Yo, wat een herrie. Hè. Ja, prima, ja, normaal. Maar even op N drukken. Ja, dat is het. Errol, Ja. je moet een klein beetje uit de kust blijven, hè, want anders zijn we kwetsbaar. Ja. Oh wel. Ik weet niet. Oh, Oh, jawel. Zeker engine wel. broken. Echt? Ja. Ik ben zo terug. Ja. Oh, maar wacht. We moeten eerst naar die eilandjes. Welke? Bij Berengino. Of nee, bij... hoe heet dat daar nou? Bij Nis... Oh, Nisneye. Nisneye of zoiets. Daar zitten die eilandjes. Nee, hè. Nisneye, ja. Want daar Oh, staat die daar. tier 1 kist. Nou, ik ben zo terug. Ja, nee, maar dat zijn geen eilandjes, of wel? Bij de Nizhny Liv? hij bedoelt denk ik Nizhny is Voor- geen voor hem. eilandjes. Hè? Scalisti. Scalisti of zo. Is nee hè? Scalisti, Nizhny. ja, dat is een eiland, maar dat is de gevangenis. Volgens mij, of niet? Ja, kan. Ik weet niet wat het is. Nisnea, dat zou ook wel kunnen hoor. Dat daar wat zit. Ah, het gaat nog wel even duren zo te zien. Ja, het duurt wel even voordat Ja. Het wordt donker. We zijn net pas weer gezien hoe uit. Serieus? Ja, Oh, dit gaat nog wel lang duren, ja. ja. Maar dat maakt niet uit. We komen er wel. Huh? Ja. Nee, wel wat Daniel zegt. Wat bedoel je, Bottlebok? Wij zijn brood. Ja, dat rauwen. Ja. Hier heb je die eilanden, of niet? Nee, Ja, kijken. jawel. Nee. Jawel. Ja. Maar dat is geen eiland, toch? Het zijn gewoon... Je zit midden in het water, kerel. dat is een rots. Ja, daar links staat een links huis. bedoel je. Ja, er staat nog een huis, toch? Dus je kan hier tussendoor varen. Ja, als het goed is wel. Misschien, nee, dan Daniel zit er denk ik ook voor. Ja, ik denk dat dat hier is wat hij wil dan. Ja. Oké, op de map wordt, zie je niks. Nee, Zie je dat? Kijk hè, dat klopt. beetje afwijking denk ik. We moeten even gaan looten hier.
je even hier op die boot kijken? Ja, wacht even. Of daar op de niet. eiland? Maakt niet uit, ik loop overal wel even heen. Maar dan moet ik er wel uitspringen, op een of andere manier. Nee, kijk, ik kom hier op de dingen. Je moet wel even een plek vinden waar je ook aan wal kan, hoor. Hier bijvoorbeeld. Ja. Yo, ben ik weer. Bedoel je deze eiland, Pik? Even kijken. Ja, zeker. Ja, Even kijken. Er staat alleen geen optie get out. ja. Oh jawel. Ik ga even zoeken, ja? We're on the island. Wie blijft er in de boot? Voordat de boot weggaat? Nee, ding, hoe heet die? Niels. Oké. Niels zit in de boot. Oh, kijk hier een autootje. Heb je deze wel eens gezien? Ja, ja. Nee. Ik was hier vorige keer met Niels. Echt? Oh, Ja. dat is niks nieuws voor jou. Nee. Hardhead. Die kist moet op een van deze eilandjes zitten. Staan. Canned sardines. Als jij wel dronken wordt. Maar daar hebben we een oplossing voor. Night vision. We got night vision. Nou, de schuur ligt hier niet, waar die vorige keer wel in lag. Hier zo. Ah, daar ligt hij niet in. Ja. Kijk, ligt hier. En wat zat erin dan? Een andere sleutel hier, hè? Ja, daar zit een tier 2 sleutel in, die hebben we niet meer. Jongen. Zijn jullie alle huisjes al in geweest? Ik ben weer bij de boot. Oh. Een Nielsje. Verrotte tomaat. Wat doet hij daar dan? Zeg het maar. Nee, hier op dit eilandje ligt hij niet. Dus dan moet hij op een van die andere liggen. Maar zie je dat? Als je op de map kijkt, zie je niet dat je op een eiland zit. Het is gewoon water alleen. Nee, dat klopt inderdaad, ja. Spansje erop. Nee. Heb je die boot gekeken? Nee. Nee, waarom kan ik nou, zit ik nou weer op deze plek? Ik ken geen andere plekjes. Oh, hier. Wat was hier nou? Change seat. Dus, waarom geeft hij nou niks aan? Hoe bedoel je? Geeft hij niks aan? Ja, Ja, daarom heb je niks aan. nee. Je staat te ver weg. Nee, ik gaf er wat aan. Maar hij beweegt nou. Ah, oké. En nu? Moet ik weer bewegen? Of? Nee, je moet niet bewegen. Ah. Fran, kwam je morgen nog? Of anders ga ik wat anders doen. Maar ik heb zo'n drone. Die vliegen, mensen. Ja. Ja. Dan denk ik over een eilandje achter ons. Jee. Hij is weer aan het gaan. Ja. Wat ben je aan het doen? Chipjes.
Die linker eiland. Linker. Nou, Staat de kroketten. is hij er weer? Nou, dat is 200 meter verder niet. Ja, dat. Ik zag eens iets bij komen. Dat eilandje waar toen die tier 1 lag, die kist, lag die niet. Misschien op dit Oh. eiland. Hij toen in het midden ergens, toch? Huh? Hij lag hier toen ergens in het midden, maar hier ligt hij nu ook niet. Er is nog een eilandje naast, hè? Ik heb hem. Is die al misschien gepakt door iemand dan? Hou hem net hiernaast, aan de rechterkant. Ja. Nee, daar waren we net niet. Daar waren we aan die kant. Hier. Ik denk dat hij daar ligt. Hij ligt wel een van deze eilandjes in ieder geval. Ja, dan moet hij bij die liggen, want hier ligt hij niet. Vorige keer was hij hier gespannen namelijk, rechts in het midden hier zo. Nee, die andere eiland waar we net waren. Nee, helemaal niet, want toen was hij opnieuw gespannen. Toen werden we hierheen geteleporteerd, weet je wel? Oh nee, maar dat deed. Oh nee. Ik daar ik was zwem inderdaad hoor. één geland. Wat Ja. zag je van? Ik zwem naar die andere eiland toe. Serieus? Nee, niet doen joh. Waarom? Jawel. Moet helemaal nat joh. Ja, was ik toch Ja, al. maar maat, je hebt de sleutel niet eens. Nee, maar ik kan toch wel kijken. Ah, oké. En hoe zwemt hij dan? Ah, mooi dat zo. Ja. Waar is die? Ik dacht dat het ver was. Bij die palmboom. Nou, ik ben al bijna aan de kant. Ik ben er al. Nou, ik zeg het. Ja, ik denk, dat weet ik. Ik heb helemaal niks bij me, want ik heb al die zaklampen en zo is allemaal weg. Cargo crate. Ja, die is het. Ja. Dat is het. Ja. Dan staat hij, kom ik eraan. En de tent. Die 19, nou, die heb je ook wel vaak nodig. Dus, Ja, die is hier nou. daar. Ah, tent. Kijk, Ja, goeie zaak. Horizon tent. Op de afstand even. Waar? Welke tent? Oh hier. Hier. Mooi. Hoi, waarom hoor ik jou zo raar, Daniel? Ja, hij heeft een microfoon in de Hoezo? mond. Oh. Heb je een Het lijkt microfoon net in of de je mond? door de radio praat. Zo, Nee, maar anders horen jullie mij keihard kauwen. Ja. Oh, hoor eens. Hoorde je dat? Schotje, hè? Boom. Ja. Ja. Maar dit duurt wel 10 minuten ongeveer. Nee joh, die heeft ook 10 minuten. Er zit een half tijd op aan. Wat zeg je nou? Ik zit nou op. Ik denk een paar minuutjes, 3 minuutjes of zo. Wat moet je doen dan? Opendraaien. Met de tier 1 sleutel. Serieus? Ja, hier ligt van die kisten, maar ik kan er niks mee. Het is voor de sier of zo. Ja. Maar dat is jammer. Kerel, kijk eens naar mij. Volgens mij loop ik onder de grond, of niet? Nee? Nee? Oh, Wat dan? nou, zo voelde het wel. Waar ben je? Hier? Misschien zat er toch wel een passende naam, Underground. Oh, deze kleren die worden gewoon damp. Jullie weten dat de boot wel weg kan drijven, hè? Ja, maar ik heb hem goed Hmm. in zo. Ik ben naar huis geweest hier. Ik heb hem goed geankerd. Ik zit nu op de helft.
zit altijd alleen maar troep in die kusten. We Maar wel pristine. hebben er pas eentje geopend. Ja, maar dat... wie zei dat nou? Sandwich? Sandwich zei dat. Dat er gewoon alleen maar echt letterlijk tier 1 spullen in liggen. Niet Summergos? Sandwich. Ja, Summergos. Summergos. Ja, nou joh. Waar is die boot? Waar heeft die boot gelaten? Verdammt. Zeg maar eens even. Ik zit nou op 3/4. Oh. Here it is. Ja, deze drijft niet weg. Maar je moet hem eerst een half uur wegpushen natuurlijk. Ja, je moet wel wat doen, Niels. Ja, wat we dan wel kunnen doen is naar Prison Island. En Nee, dan die, eerst gaan we die die Oryx tier 2 openen. Nee, eerst gaan we naar die Oryx. Nee, Niels. Jawel, anders wordt het veel te laat. Nee. Hij Nee. moet weer om 10 uur naar bed hoor. Wat was de dat is original het al. plan? Wat was het originele plan? Eerst naar deze eilandjes, dan naar Prison Island. Nee, helemaal niet. Dan Nee, door nee, naar, nee. Jij maakt je eigen plan, jij. Ja, is hij open? Ja. Helemaal kut. Hé, ik hoor iemand. Ja, dat ben ik. Oh, klootzak. Schrik je dood. Hier, nemen jullie mee wat erin ligt? Combat Hier, gas kom mask. met gasmask. Voor jou. Die ga ik even flitsen met die andere. Zo even. Kijk dan wel. Swap. Die. Hierheen. Die. Swap. Die. Ah, die kun je combinen. Huh? Het is gewoon built-in filters dit masker. Oh, beeld. Hoe dan? Daar komt hem. Daar is gewoon een filter ingebouwd. En die kan je niet een nieuwe vervangen of zo? Nee. Nee, hoe doe je hem vullen dan? Met charcoal dan? Tablet. Weet je niet? Ja, misschien wel ja. Dan kan je hem fixen met charcoal waarschijnlijk. Ja, dat moet haast wel. Already then. Bird Apple, where are you? En bij de boot. Ga je even tuteren? Hij heeft geen tutor. Tuur. Tutor niet. Tuurlijk niet. On my way. Ja. Ik hoor hem wel ergens. Ben je weer ergens van heen gevaren? Ja, ik hoor je. Blijf je staan. Ja, daar ben jij. Wat hij er nou uitgehaald? Een tier 2 sleutel. Nice. Maar ja, 4 zetten, dan kan je misschien beter zien. Kan je dat naar Dan heeft voren? geen niet? Oh ja. De rest staat er meteen een rots aan hier. Ik zie jou. Nee, ik kan varen. Ik erin laten zetten. Nou, op naar Prison Island, jongens. Kom op, maatje. Waarom heeft een van jullie die gele plak aangedaan? Oh, je kan het sturen. Ja. Hele pauw. Wie? Nou, niet. Nee. Nee. Nee, niet. Die had die rare muts op dan. Bij allebei. Nou, Zit er vast. Ja. ja, we stonden dat ook alles op. Dat ging beter. Het staat ook helemaal op een rots hier. Ja. Oh, wordt hard. Wat een ellende. Oh nee, stil joh.
Ja, ik wilde zeggen, niet sturen. Nu is het helemaal vast. Nee, ik moet juist eruit. Dat moet toch Nu is het denk ik helemaal... Nee, we zaten net de juiste kant op te duwen. Is hij los? Nee. Ja, maar de voorkant niet. Nu is hij denk ik bijna los. Nee, nog niet dan. Oh, nou, Nee, we ja, staan weer op kijk. dezelfde plek. Nee, nu Nou, is hij weg. nu. Dat is hier recht. Oh, ja, dat ja. Of niet? Nee, niet ketting. Domme. Nee, wel. Dan wil je pushen en dan gaat hij get in. Kunnen we iemand anders laten varen, jongens? Nu wij vrij. Ja, daar gaat hij. Oh, Kom veranderen. iets verder voor op de neus staan. Ik denk niet dat dat de reden was. Je moet naar rechts, maat. En dan zit je achter vast. Jezus. Het wordt wel weer licht. Dus je kan je duidkogels uitzetten, jongen. Ja, dat probeer ik, maar dat doet hij ook niet. Wat was die message van de admin dan? Weet ik niet. Springt waar met de radio's. Hoe kom ik hier opeens dan? Ja, je zit niks daar. Huh? Ja. Hoe kan dat? Hey. Kut. Nee, wat is dat nou? Alles ga je vallen. Wacht even hoor, Pik. Ik ga even die night Ja. kogels uit. Wie springt er nou af? Nou, ik wou erop springen, maar in één keer was die... In één keer was die weg. Hoe Ja. kan ik nou die motor uitzetten dan? Gewoon op... Oh. Nee. Maar waarom wil je hem uitzetten? Hè? Ja, ik wil niet varen. Ik Oh. zit in één keer hier. Ja, ik zag hem opeens dan omgedraaid. Ah, daar is hij. Ah jongen, je maakt je hele boot nat. Stay in your role, guys. Ga zitten, Fran, want ik rij hoor. Ja, ga je rijden met een bootje? Netjes. Nee, in Deutsch is alles vaardig, hè? Oh, kijk die mooie zonsondergang. Oh, opgang. En de maan. Kijk die maan ook. Kijk Niels er naar kijken, hè? Ja, die verdient met volle teugel. Errol, doe je masker eens. Oh nee, kan je natuurlijk niet af. Heb jij dezelfde poppetje als François of niet? Oh. Ja, echt? Ja, dat is wel wat ik denk. Ik dacht dat jij Wesley Snipes was. Ja. Ja, dat is het wel. Nee, ik heb een halve Indo of zo. Maar lukt het wel, denk ik. Waarom kan ik geen printscreen maken van het ik dacht, ik maak een mooi printscreen van het rondreuk. Oh, die is Dit hangen. 12? Ja, zeker. Maar hoe krijg ik die nou? Bij jou zijn. Kerel, even serieus hè. Dit gaat echt 4 uur duren voordat we daar zijn. Ja, dat duurt heel lang, ja. En waarom weet ik. gaan we... En waarom heeft niemand een jerrycan meegenomen? Die hebben we. Nee, Nee. Fran had die laten liggen. Voor Ah, nee, ruimte. Ja. Die moest echt mee. Dan ga je niet redden. Jongen, we zijn Eigenlijk toch, we zijn toch daar en laten de boot staan, jongen. Dan moet je helemaal teruglopen. Ja, die had een auto dan. Ja. Wie had er daar weer in Impala weg? Hoeveel auto's mag je... Ja, eigenlijk moest eentje met de auto erheen. Ja, Ja, dat was kom je de nou- bedoeling. Zal ik kom je nou mee? terugzwemmen? Ja. Nee. Ik ga terugzwemmen. Ga maar naar de kant. Ja, ga jij dan terug de Impala halen, Frank? Nee, niet in Impala. De Defender. Die heeft al die sloten. Ja. Ja, wat denk je dat je daar gaat vinden dan? Ik weet het niet. Heel inventaris. Alleen de ranches zijn belangrijk. Ik zou een keer hier willen vinden, gewoon echt zo'n ammo box, maar dan vol met spijkers. Allemaal Nou. boxen spijkers.
Of alleen maar bommen. Nou, ga naar de kant dan. Die Nou, vind weg. ik best wel. Ik had gisteren nog eentje gevonden, helemaal vol met bommen. Alleen dan hebben we die gele kratjes nodig. Kun je heel serieus kijken, hè? Maar ik moet kijken hoe ik dat kan fixen met die... ik kan alleen nergens die... Die screenshot die zien? ja. Dit is in Maar jouw Fran. Steam folder. Als jij je Ja. Steam opent, en dan moet je bij... Dan moet je wel even jerrycan meenemen en even vullen. Bij, Ja. even kijken, tabblad naast Friends, volgens mij. In de, oh trouwens, in de Defender zit een jerrycan. Dan moet je ernaast staan en dan kun je hem eruit halen. Ja, doe maar eruit zwemmen. Ja, maar we kunnen Anders- hem niet alleen anders lopen laten we- gaan. Gaan jullie anders lopen we wel- vast. Ik ga wel met Fran mee. Ik kan hem niet Hoezo? alleen laten gaan, toch? Oh jee, daar ga ik wel met Fran mee. Even kijken. Kunnen wij nog een beetje looten onderweg? Ja, Och kerel, kijk hoe ver we zijn. Hé jongens, succes. Yo. ja, ik vaar terug. Wat dan? Ja, dat is te ver weg. joh. Oh, er zit hier vast. Hoe bedoel je is te ver weg? Kijk hoe ver we nog Ja, stop moeten. dan. Kijk waar Ja, we laat maar, zijn. ga maar eruit dan ga ik heen. Oh, even. Ja, maar het zit hier vast, Pik. Het water gaat steeds weg. Stop maar, stop maar, stop maar. Stop, Nou, stop, stop, hey. stop. Weet je hoe lang Want ik jij ga moet varen? Ja, dat maakt niet uit. Oh, wat Hé, dat waar is nou? Niels? Oh, wat is dit nou weer? Niels! Ja, hij is gewoon weg. Oh nee, hij zit nog in... Waarom kan ik er nou weer niet in? daar zijn we. Ik kan er niet in hoor. Jawel. Nee. Maar hier, get in. Hoppa. Ja, ik Maar geloof... waar is Niels nou heen? Dan moet je even wachten, anders spant hij volgens mij in. En Ja. Spant. Je was op in. Waar ben je Niels? ja, mijn computer sloot denk ik eraf. Oh ja, dat Nee. kreeg ik met die kooi. Ja. Die doen dat gewoon. Dus Ja, ik ben benieuwd uit het kan. Fran, waar ga je heen? Ga je al? Ja. Oh, dat is een zombie. Of wat? Gaan jullie de auto halen? Hey. En een jerrycan. Ik denk dat ik zo meteen wakker word in het water. Ja, daarom. Ja, zei maakt niet uit, ik daarom- lig stil. Hij wacht hier op jou. Wat moeten we halen dan? De Defender en? In de Defender zit een jerrycan Ja, en die moet je even vullen. met water. En neem nog, met, ja, neem nog even een extra jerrycan mee met, hoe noem je dat nou? Met benzine. Maar die boot laat je daar, toch? Neem ik aan. Nee, want we moeten toch terug van die oil rig. Ja, nee, maar ik bedoel waar wij komen met de auto, en dan kan je vanaf daar. Waarom laat je dat liggen, Fran? Ja, als we terug zijn van die dingen wel, ja. Dat klopt Je gaat inderdaad. niet helemaal vanaf daar terugvaren, toch? Nee, die boot laten we dan achter. Want die boot die krijg je toch maar 3 dagen. En daarna spant hij weg. Wat? Ja, serieus? Ja. Dus ook. Oh nee, ja, oké, je kan hem meer. Oh, hier zit gewoon een auto. Nee joh. Ja, serieus, een golfje. Ja? We moeten een wiel hebben. We moeten een wiel hebben. Ik ga eruit. Ik zei toch? Kom met de auto weg. Ik laat die boot liggen. Niels, als je wakker wordt, Kijk hier. Ja, dan moet we alleen moet natuurlijk. je de boot even pakken, ja? Oh, hij heeft een Ik radiator heb nodig. echt geen idee waar ik wakker Waar staan jullie? Batterij. Gewoon hier Oh, daar. meteen landinwaarts. Dat meen je niet. Ja, kerel. Hij heeft 2 wielen nodig. Ja, maar die vinden we wel. Ja. Maar wat gaan we doen dan? We gaan We hebben heel een van plan auto af erbij, controleren. We pikkies. hebben een auto Ja. erbij. Helemaal van plan af. Nou, dat maakt niks. Ja, je Dus kan- mijn je lievelingsauto. kan nog gaan dan. Ja, dit is wel een Golf 1 dit. Ja, dus dat is mijn lievelingsauto. Laat ik alles voor liggen. Ja, dan is deze voor jou, ja? Golf 2'tje. Oh, deze was Oh, slecht, zijn hè? er 2. Boom. Ja, deze is voor jou. Dan. Oh. Dan moeten 2 wielen Engine vinden. is goed. Ja. Oké, val mee. Ik Ja, ben maar die vind niet ik wel. liefhebber. Fran. Vaar Ja. jij dan met Niels mee?
Ja, dan ga ik wel wat nieuws. Nou, het hoeft niet, we willen wel invaren hoor. Maakt niet uit. Nee, ik vaar wel. Errol, blijf je de auto bewaken? Ik ren terug. Wie loopt daar op? Is dat Frans? Waar ben Ja. jij daar? Ik op de brug. Oh, dat is de boot. Wat ik wil. Oké. Ja, ik wacht hier wel in de buurt. Is goed. Ja, ik moet nog best wel een stuk lopen, dus... Ik ga hier kijken of we een wiel kan vinden, want het is... Ja, dat is goed. Golf 2. Of Golf. Nee, hoe heet die? Een Gunter 2. Gunter? Gunther. Ah nee, ja, waarom doen ze dat zo hard verneuken? Ja, gewoon 4 auto's, gek. Goed ouwe. Ja, ik heb hier een Golf. Ik wist gewoon dat Zit we hier een wiel op? auto gingen vinden. Ah nee, geen goede dingen. Hé, je zei het net nog. We vinden daar wel een auto en dan gaan we de auto terug. Ja. Iets eerder dan vandaag. Niels, Ja. was je al weer teruggespand of niet? Nou, ik zit weer in de bomen met Fran. Hij is al op de Hoi. weg terug te varen. Maar even belangrijk voor mij om te weten. Spande jij terug in de boot of uit de boot? Nee, buiten de boot. Ah, oké. Wel op het strand op een rare manier. Wel veilig dus. Wil je Ja. een bar Wordt wire wat- dan, hè? We moeten wat meer van de kust af, Niels. Ja, doe maar. Neem maar Ah, mee. nee, ja. We hebben wel zat, maar als je plek hebt, waarom niet? Ik kom toch zo meteen met de Defender, dus... Daarom. Daarom weet u waarom. 2 wielen, jongens. Een serieus Radiat- 6 mensen online. Een radiateur. Ja, iemand is ermee gecrashed, want één wiel is naar de kloten. Misschien is die hier... Oh, misschien is dat diegene die aan het schieten was hier. Die Oh, worden maar toch, pik. geschoten. Ga dan bij het water zitten en als hij dan komt met een wiel of wat dan ook, schiet hem dood. Want dan is hij ook in de buurt, denk ik. Mhm. Ja, hoorden jullie schoten? Ik had het niet gehoord. Ja, toen we in de boot waren, ik zei het al, er wordt geschoten. Toen waren we op die Ja. eiland. Oh. Ik weet niet, ik was het chips aan het eten, aan het kraken. Oh, oh, Wat is het? oh. Je maakt me weer bang. Ik had nog niet geladen met die pistool. Oh. Ja, beter gaan. Best wel. Ja. Deagle. Ja, maar eigenlijk wel goed tegensturen dat met die boom, man. Suppressor ruin. Sorry, nou hoor, heeft hij mij misschien gehoord? Errol, Jawel. als jij zo meteen een keertje voor mij wil kijken bij die golfje, als je in de buurt bent, hoe die wiel heet. Gunther 2, toch? Heet dat. Ja? Ja. En dat is niet dat AUO 3, dat- weet ik veel, wiel. Kijk, Want daar hebben we er al één van. Ja, maar we zijn zo gewoon een keer. We zijn zo een keer een auto kwijt, hè? Want je mag er maar 3 hebben per groep. Dus waarschijnlijk Nee, spannen joh. we gewoon een auto weg. Nee. Een glowplug. Wat die mag. Of in ieder maar- geval met een waarschuwing. Ja, je mag maar 3 Ja. per groep hebben. Nou, 3 auto's per groep hebben. Ik word een nieuwe groep. Nee, we gaan gewoon auto's verkopen voor spullen. Dan gaan we ruilen. Ja, sowieso. Maar, We verkopen die ADA gewoon. ja, maar die ADA is wel goed, hoor. Die aarda's is goed, Die ja. zijn beter Wat dan doen we die dan? Golf. Oké, dan doen we de Impala. Ja, sowieso die Impala verkopen voor, weet ik veel, alleen maar bommen. En dan gaan we die Impala weer terugstelen. Ja. Nee, dat mag niet. Het zijn ook regels met raiden. Hè. Van, Niks van gewoon stelen, jong. als je 1 keer bent geweest, mag je de volgende, noem maar wat, 2 dagen of een week niet daarheen gaan. Oh, Nou, is dat kleinspan? we zijn in 1 week zijn we daar 3 keer geweest zo. Bij die ook niks van gehoord. Naar links, Nee, maar er is het gewoon een gespeurd rustige nu, dus. server. Wat zei je van? naar links. Wat naar links?
Hoezo moet ik naar links? Lekker onder het eiland heen. Welk eiland? Oh Ja, nee, dit- jongen. Hier voor je neus bedoel je? Ja. Ja, er zijn 2 andere mensen op de server. Lijkt mij sterk dat daar iemand zit. Ja, je weet me nooit niet, hè? Allemaal tussen de bossen en zo, er zit echt niemand hoor. Hier gaan we pas die knik maken, of niet? Om naar rechts te gaan. Ja. Ah, die, Tering, hé. Wat een kleuren zijn dit er. Ook echt een boot gevonden op de hele andere kant van de map. Oh, maar hij gaat wel redelijk snel nou. Je kunt dus gewoon recht toe recht aan, je hoeft nergens rekening mee te houden. Zeepik. Victorian table seat. Weapon cleaning kit. Wat ligt hier dan? Oh nee, een lamp. Waar heb ik daar nou aan? Wat voor lamp? Zo'n neon lampkit shit ding, hoe noem je zo'n ding? Nee, mee een neonlamp, is mooi man. Ja, maar die past niet in de auto's van ons. Misschien wel in de Golf. Oh, Nou, weer 2 kistjes. Even kijken. Ik ben al halverwege. Benzino. wij zijn nu hebben net de knik gemaakt naar rechts. Ben je al in de buurt? Is het eindje uit de weg, hè? Ik heb al een stijve ping, dus... Oh, ik hoop... Ah, jullie hadden die sleutels mee moeten nemen. Ja, kom je nou mee, maat? Ja, dat denk ik nu. Vaar maar even terug dan. Dat Ja, kleine neem stukje. ze mee in de auto. In die Ja, golf ik van neem je, ze, waar je nodig ik neem hebt. ze mee. Zo, hoor je dat, Fran? Ja, ik hoor het ja. De motor is er moeilijk mee. Wat hè? De motor is er moeilijk mee. Ah, misschien vaar je tegen de stroming in. Ik vind Ja. weer een boot. Oh, dit is een snelle boot. Je hebt alleen maar deze boten, toch? Hè? Je hebt alleen maar deze boten. Ja. Ja, in verschillende kleuren. Ja. Een stijf ping, man, van een stomme inhoud de hele tijd. Ja. Zo is het. Je kan het toch gewoon op de cruise control zetten? Gewoon op zet drukken. Nee. Dat ik alleen maar lopen, dat weet ik niet meer rijden. Jammer. Iets meer naar links. Zo ja. Want? Oh, daar heb je prison... Is dat prison dingen af? Nee, nee, nee. Hoezo in de links dan? Ja, Nee, een dat is beetje dat eiland ver waar wij terug. toen op zaten, of niet, Fran? Ja, die waren wij op, ja. Iets naar links zegt hij. Goh, van het eiland zit 100 kilometer verderop. Ja, maar je weet niet wat je nog tussendoor tegenkomt, hè. Misschien Ja, zit er wel en iets die- verborgen. Die van mij, die rennen wel, hè?
Die rennen het rotsen wel. Hey jongens, vinden jullie ook dat Niels vandaag zo aan het huilen is? Het huilen is. Smoe, ouwe. Hij is slechte dag op het werk of zo. Wat was er gebeurd? Ja, dat wel. Ik had wel slecht op werk, ja. Dan moest Sam natuurlijk naar die klote kat van Femke, hè, omdat die kittens kreeg. Oh, ik moet Femke nog appen. Waarom? Ja, voor die, hoe noem je dat ding? WC. Voor die wc, ja. Ik ben ik alweer helemaal vergeten. Ah, doe dan even. Ja, dat kan niet. Ik moet de auto binnenhalen. Maar jullie zeggen, jullie gaan ook echt van plan A naar plan B, hè? En dan heb je Nee, over mij dat ik aan het huilen Ander ben. wijzigen. Dat is net zoals Ja, met, ja. Just Weet go je. with the flow, you know. Prioriteit stellen, jongen. Errol heeft mijn auto beloofd en dit komt hij na. We zijn nog nooit naar Ja, naar hij heet een de Gunter Oryx geweest. Toe Wheel, Daniel. Gunter Two-wheel. Ja, die hebben we nog niet. Eentje is ruin. Wat? Wat zei je? Moet Die er hebben we nog twee niet. Want hebben. toen- Nee, sorry. Ik moet eigenlijk de naam erbij zetten. Laat geen reserve, Wa- hè? Nee. Nee, Nee, dus, dat jullie is pakken wat nou, deze wel in, ja. dus jullie pakken nu die Defender en komen nou naar ons toe. Ja. Ondertussen gaan we die auto ophalen. Oh, jullie zijn wel doorgevaren. Ja, nee, ik ben Ja. teruggevaren omdat ik die boot gevonden heb. Helemaal boven, rechtsbovenin, man. Ja, Wat? teruggevaren. Hè? Ja, ik heb de boot teruggebracht. We zijn weer helemaal rechtsbovenin gegaan. Waarom helemaal Ga weg. rechtsbovenin? Hij zit gewoon Ja, we met de gingen, lullen we die gingen, we gingen. Hey, Waar we hem gevonden hadden. hey, Gunther staat er. Even kijken, zit er een goede wiel op? Gewoon een beetje zielig voor die andere persoon om die boot Ah, te er zit stelen. wel een Gunther left front door op. Left front door heb ik. Alle Hebben deuren jullie heb hier ik. net lopen looten of niet? Want alle deuren Nee. staan open. Dat vind ik wel vreemd. Hey, wie staat er varen we bij ons nou? voor de deur? Even kijken. Jezus, Faro Daan, Bas. Gas. Ja, Mijn vinger doet zeer, oké. nou ja, kom maar. Kom, ik neem wel even over. Nee, ik hou gewoon allemaal andere vinger erop. Dan kan ik wel minder goed sturen. Maar even naar links. Waarom? Ja, naar die Prison Island. Of daar naar... Ja, dingen maat, toch? jongen, de zuip pas over een kwartier, man. Ik ga even Gaan naar jullie niet Orlevets, Daan. Wat ga je daar doen? Hou die auto niet in de gaten. Nee, ik Oh. ga nergens heen, hoor. Ja. Even kijken of ze daar wielen hebben. Ja, dat heb je mooi goed. Doe die dan maar even. Even kistje. Nou, kistjes erbij. Oké. Waarom niet, hè? Gewoon omdat het kan. Oh, ik denk gelijk drinken, want dat heb ik nog niet gedaan. Wat heb je niet gedaan? Drinken. IRL? Wat is dat? In real life? Nee. In the game. It's in the game. Nou, het was zo lang geleden mijn appeltje al gewoon weer geel is. Zo lang geleden dat ik weer gegeten heb. Echt waar, joh. Is jou nog geel? Ja, net, echt net. Moet ik eten meenemen dus? Ah, mag. Hey, Hier hier links. links. Hier recht? Ja, ja, door heb ik gevonden. Hey. Is die verder vanaf of dichtbij? Ah, waar ligt hij tegenover? Helemaal... Chernoskorsk, daar ligt hij. Gernokorsk. Ja, Oh, dat Daar is niet ligt eens hij. bij Prison Island. nee. Oh, Nee, dus die hadden nooit kunnen zien op Prison Island ook, hè? Nee. Maakt niet uit, jullie zijn er. Daar gaat het om. En er zit voor mij geen gas bij, dus Ook even voor niks gedaan. Maakt niet uit. Nee, dat gas zie je wel van de afstand. ja. Ja, dan moest ik allemaal meenemen. Sparkplug, car radiator, Car battery. car battery ook. Jazeker. Oeh, die hebben we niet meer. Jawel, die kan je uit
Aanhalen, Impala. Nee, we gewoon alles dubbel hè. Kijk, waar ik hier onderin zitten nog. Oh ja. Kijk waar ik hem neer kan leggen, man. Huh? Kijk waar ik hem neer kan leggen. Ja. Ja, dat is wel gas, Hey. man. Wel Oh, vast? Serieus? Ja, Hoe dan? ja. Dat moet je zien. Nee, dat kun je dus niet zien. Jawel, Ja, dan natuurlijk moet je wel. dat kunnen zien. Nee, niet. In één keer was het gas. Ja. Nee, niet Ah, goed. kijk, Ja. heb jij heel toevallig een ding bij je? Je Hoe heet moet dat? uit Jacques, die, Wat bij me. je moet uit Ah, die man. dingen wegvaren. Je moet gelijk uit. Je hebt 10, Want dan heb je de meeste 16 overlevings. seconden, Ja, je hebt 16 seconden voordat je besmet raakt. Ja, we zijn ook uitgegaan. hoe kan ik eruit Dan dan? word je wel weer beter. Het enige wat je moet doen is veel drinken. En niet bewegen. Maar jij bent ook, wacht, hier, ik help je wel. Hij heeft wel een snee gehad. Kut. Ja, allebei. Oh. Direct ook. Maar je Nou, ziet het oké. gas dus niet. Nee. Ja, dat is raar. Die hoor je wel te zien. Dan moet je eigenlijk een melding Zag van ik toen ook niet. Ja, dat is kut. maken. Die moet je al van Dan ver vouwen af we zien. dan vouwen we er even omheen en dan gaan we even kijken of we iets kunnen zien waar we aan kunnen leggen. Zo. Gewoon een veilige zone natuurlijk. Wacht even hoor. Je hebt zo'n NBC pak toch? Volledig. Ja, ja, ja. Ja, we allebei. Moet ik... Ja, dan moet ik er alvast uit. Met een gasmasker op. Nee, nee, ik ga eerst veilig omheen varen. Op veilige afstand, in ieder geval kunnen kijken waar we aan kunnen leggen met het apparaat. Gewoon kijken Oh, wat ik heb voor mij kunnen we er gevonden. doorheen varen, of niet? Lijkt. In wiel? Nee, een huis. Wat een huis. Gewoon een huisje waar ik in kan looten. Kunnen we nou er doorheen varen daar zo? Dat is dan niet helemaal goed. Nee. Wat Niet? is hier nou, jong? Maar kijk, als je hier heb je die opening, zie je dat? Frying pan. Was Ja, wat kijk. tussendoor met die boot. Nee, dat denk ik niet. Opening. Ja, hier. Die schachten. Ja. Dat zijn er schachten, ja? Ja. Ja, dat weet ik niet of dat kan. Misschien. Maar ja, dan moeten we wel... Hij gaat even aan de andere kant kijken. Maar. Hey, hoeveel mensen zijn er online dan? Niet genoeg. Niet genoeg, jongen. Mogen er veel meer zijn. Of bedoel je een server? Ja, in de server. Ja. Daar kan je wel onderdoor, denk ik. Nee. Zie je dat? Misschien. Wel een betere plek zijn we aan te kunnen meer, hè? Niet? Ik denk niet dat hier iets ligt, hoor. Stel me nou niet teleur. Oh, wel sheet metal 6 stuks. En hier sowieso niet. Nee. Oh, Oh, wacht. Waar is die aan de achterkant een grotere ingang? Headlight bulb. Of ook van die schachten. En dan gaan we op allebei gaan we dood. Maar hier kun je aanleggen, man. Kijk maar, er is een trap naar beneden ook, zie je dat? Ja, maar dan moeten we eerst even die masker opzetten, man. Ja, ja, ja. Even kijken. Zo. ja, wat is dit nou, jongen? Ik heb hem ook op. Yes? Ja. Benieuwd. Ja? Dan kan ik die jerrycan nog niet pakken dan. Oh, wat is dit dan? Ah, A dinner table chair. Wat heb je daaraan? ja, die had ik laatste keer ook gevonden. Ja, maar wat heb je eraan? Nou, Nou, nou echt zie je één wel. keer, hè? Ja.
Oh, Ja, weinig, niet maar echt. die sandwich die wil die wel heel graag. Dus als je hem mee kan nemen, ja, neem maar mee. Nee, dan moet ik hem dismantelen, want hij is nog wel heel groot. Gewoon niet echt vastleggen of zo, Oh. man. nou weet ik hoe moet je hem vastleggen dan? Ben je bij een basis of zo? Nee, ik ben hier bij Orlovet. Orlovet. Wel raar dat dat ding zo buiten staat dan. Hij blijft niet liggen, man, denk In ik. een schuur staat hij. Ja, zien we zelf Oh. wel, joh. Anders gaan we Ja, lopen. In een schuur. Maar even voor mijn beeldvorming. Was het er ook heen te zwemmen of was dat gewoon echt niet mogelijk? Nee, niet zwemmen, echt niet. Nee. Oké. Jungle Boots, nou die... Ja, misschien wel, maar dan ben je gewoon heel lang bezig. Je kan wel gewoon zwemmen. Ik heb sommigen een half uur lang zien zwemmen. Niet komen, ja. Nee, gewoon op een andere server. Maar ik bedoel, als je met de boot er kan komen, dan kan je ook zwemmen. Ja, natuurlijk, juist. Hou wel je gasmasker in de gaten, hè, Fran. Waar zie je dat? Als je op tab drukt, zie je bij je hoofd een dingetje aflopen. Niks. Zo, Spannend. nee, ik zie niks. Ik ging wel een keer kapot met mijn gasmasker op namelijk. Ah, zo jammer, Pik. Je hebt geen wiel te vinden hier. Nee, ja, ik ren nu in Berengino rond om te zoeken. Waar al die autootjes staan. Ja, ik denk dat we van een auto moeten halen. Ja. Yo, waar sta ik nou? Hier, raid backpack. Ja! Oh, nice. Oh, patrol jacket. Die raidbackpack die reserveer je voor mij, Piem. Nee, je hebt al een auto daar. Nee, want ik moet bouwen. Elke keer moet ik die van François die... En hij heeft de mijne gekregen, rotzak. Nou, Nee, jullie Heb je mogen al die maar. raid backpack? ja. Oh, top. Nee, degene die het meeste loot. Of je moet die gewoon neerleggen voor iedereen, weet je dat? Als je Ja, gaat looten, dat je hem mee kan nemen. En als die weg precies. is, hij is weg. Oh, die kun je niet af. Nee. Ah, oké. Oh, Deagle Mag. Nice. Hoe gaat jouw ding, Fran? Hoe is jouw masker? Ja, ik kan het niet zien. Ik weet niet waar. Dan zou ik niet te lang rond blijven, niet lang rond blijven hangen als je al, want ik ga wel goed op zich. Ja, je moet daar wel even uitvogelen van. Oh, ik zie hier een polf hier. Anders ga je zo kapot namelijk. Ah, nee. Ik kan niks pakken. Wat dan? Raak die, man. Pouches. Ah, dit heb ik ook niks. Jij moet even kijken van hoeveel jij dat je kan zien. Hoeveel je nog hebt. Als je doodgaat dan... Maar waar kan je dat zien? ja, dan moet je even uitvogelen. Als je waar je in de maaienhelm staat, dan kun je op je gasmasker, dan zie je een balkje onder staan. Die van mij is er nou bijna op de helft. Helemaal onderin moet je kijken. Scrollen naar onderen, daar zie je jouw helm ook, jouw gasmasker. Als je op tab hebt drukken en dan rechts helemaal naar onderen scrollen. Zie je daar je masker? Ik zie dat niet, maar ik zie hem in mijn equipment staan. Ja, dat bedoel ik. In je equipment helemaal beneden. Als je scrolt naar beneden, dan zie je hem ook. Als Oh, hij in je daar. Equipment staat. Daar. Ja. Ja. Zie je hem nou? Ja. Oh, nice. Dus ik vraag, hoe staat hij ervoor?
Erdal, wat we doen, ik pik jou op en dan gaan we gewoon de snelweg afrijden totdat we een golfje tegenkomen. Ja, En dan pikken we hun op, dat is een op de goed terugweg. plan. En dan als hij er niet meer staat, ja, pech gehad. Hebben Nemen we punch start. Nemen we die 2 andere wielen ervan mee ook. Heb je? Ja, precies, dat ja. Ja, dat is helemaal goed. Loopt door elkaar heen. Dus. Genoeg ruimte. Ja. Daarom. You got enough space. You know what I'm saying? Enough sail. Enough said. Dat is voor Ocean's 11, toch? Ja. Enough sail. Enough said, dat is zo'n vette vent, jongen. Een beetje... Go boots, maar ik kan ze niet meer meenemen. Ah, ik denk Kan dat ik trainen. maar terug ga. Kom maar aan. Heb jij nog veel ruimte in die tas of niet? Ik heb nog... Nou, valt mee. Niet zo heel veel. Ik heb nog een raid backpack. Nee. Nice. Die kan ik niet Uit, ja. meenemen. In de handen gewoon. In je handen. Ja, die moet Oh, kom maar. Die ligt Ja, maar hier hier. Oh, maar Waar ben die je? is militaire grade, man. Welke dingen? Ja, militaire grade, weet ik veel welke het is. Ik leg Ja, hem dat hier zal buiten erbij. neer. Dat zal wel een 3 zijn dan. Large military crate to store a lot gear. Oh, dat is gewoon zo'n ding die je mee kan Jongens, nemen. even stil. Nee. Ja? Waar was de uitgang? Aan de achterkant. Oh, ik ben hier omringd door, ik weet niet hoeveel zombies. Ja, dan loop je weer naar de weg toe, naar de golf. Ja, ik moet eerst even hier zombies. De raid backpack die ligt op de grond buiten. Dat is goed. Ik weet niet precies waar, maar gaan we vinden. Oh, Claymore. Nice. Oké. Die moet je echt hebben. Goed bezig. Nou, dat is toch niet voor niks geweest. Hè? Nou, mooie loot daar hoor. En nou moet die raid backpack nog vinden, maar ja, waar is die gebleven? Ja. Ja. Ah, ik zie hem al, man. Kom maar. Maar ja, Hallo? kan ik mijn tas... Ben je al bij de mijn golf? tas- Nee, ik loop er nu heen. Duurt Laat wel ik even, hoor, mijn voordat tas hier we staan, hè, gaan. denk ik. Ik denk dat je beter dan mij kan komen. Kom mijn tas hier dan weer in? Ik ben Ja. in het stadje daarboven, ja, links ervan. Kut. Waar is ze? Ik bloed. Oh, dan moet Maar je... ik zit Ja, in het water. Oh, Oké, ik ga hier ook nu weg. Kijken of ik je ook kan vinden. dan. Oh, ik ben ook ziek, zie ik. Oh nee oh toch. jee, oh jee. Wat hebben wij gedaan? Ja. Ja, dan heb je charcoal nodig. Ja, Ja, die heb ik ook niet die meegenomen. hebben we. Ik heb bij je. Ik heb me bij me. Ik heb bij je. Hey, Maar ja, bij je, dan jongen. ga ik, dan Ben je ga bij de ik boot of natuurlijk- niet? Nee, Kijk, ik zit natuurlijk aan de nooit niet andere redden. kant. Ben je in het water? Ja. Ja, als we Nee, ik heb direct hem bij de heen boot. rijden, misschien wel hoor. Oh, dingetje is ook heel. Ja. Ja, dat gaat ben- niet direct, Errol. Wat? Want jij Andere bent kant hier ga je, hè? Ja, ik kom eraan. Ja. niet. Ach, ze hebben die wielen vastgedraaid ook nog. Die Hoezo? verslijers. Ja, met die Hoor je al? Nee. wielsleutel. Ja, Nee, daar kom je. Verder. Ja, ja. Naar voren. Zie je mij? Nee, ik zie je niet. Rechtdoor. Oh ja, ik zie je, ja. Ik heb gezien. Unlock. Ik hoop niet dat ik neergeschoten word. Ik denk dat hij daar tegenaan is geknapt toen er geschoten werd. Dat zou zomaar kunnen, ja. Ik hoop niet dat die auto wegspant hier. Oh. Ah.
Wacht. Wat is die tire iron nou? Kun je die maar 1 keer gebruiken of zo? Wat? Die tire iron. Nee joh. Ja, meer Ja. wonden niet? Ja, dat is goed. Heb je er meer wonden? Nee, Oké, gelukkig. nee. We kunnen, ja, ik ben al niet ziek. Ziek in Ja, pop. die- Ah, dit is toch wat. Oh, ik kan even Dus de je dingen hebt uit hem, maar wat was de status ervan? Ja, als die badly damaged was. Oh, er zit er nog eentje naar achter. Stop het. Oké, dus dat militaire masker is wel echt goed man, die ik heb. Met die ingebouwde shit. Ja, wel maar lang hoe, vol. hoe doe je die bijvullen dan? Doe je dat dan met charcoal Ja. tabletten? Oh. Dat weet ik niet. Ja, of hij is voor eenmalig gebruik. Dat kan. Goed, we hebben nu dus 3 we gaan naar Chernogorsk, kijken of we daar van die pillen voor je kunnen halen man. Bij de Ik heb pillen, hè. Ja, maar waar zijn jullie nu dan? Ja, ik ben nou bij die golf. En ik kom nu jullie kant op. Of in ieder geval, loopt daar richting bij- mij. Ik ben daar bijna. Maar ik ga hem even pillen halen voordat die doodgaat of zo. In Chernogorsk gaan we nu heen, direct. Ja, als je daar een stadje hebt en in dat Ja, ja, stadje Chernogorsk hier. heb je daar een medical tent? Ja, ja, zeker. Dan, Hoop dat het ligt hè. precies. Ja, in ieder geval kans. 50-50 jongen. Ja. We hebben nu dus 3 raid backpacks. In Ja. totaal, of wat? Ja. Nice. Dat is zinker. Die zijn 80 hè? 120. 120. Oh ja, die werden 120 gedaan. En ik heb een claim hoor. Dat is ook wel. Ja, jullie hebben goede loot. Oké, het is wel echt de moeite waard mee. Oh, kijk, met een druppeltje die knippert. Oh nee. Ja, Nou ga je echt dood. denk het wel, ja. Nog lang. Heb je niet die bloodbag meegenomen die ik jou gaf? Nee, ook niet. Oh, jongen. Ja, weet je, dat moet allemaal zo snel en zo gelijk. Nee. Nee, dan krijg je niet tegen na te denken, maar ze moeten alweer weg. Ja. Ja, dat is stom hè, Fran. Goede voorbereiding. Hey, wacht even. Halve waar ben je werk. heen dan? Ik zie je Oh. wegrijden. Ja, ik denk ik ga. Kalm aan joh. Ah, ik pak hem. Ik heb die hele auto leeg. Ik ga niet redden, jongens. Jawel. Maar het wordt wel weer donker, dus ik val zo dadelijk neer. Ja, ik ga zo meteen rennen naar die medical, naar die medical stage. Oh, er komt er meer aan. Errol. Zitten. Ik ram die boot hier op de kant. Ja. Oh, rijden. Oh. Bloed je op niet? Kom, ga eruit. Nee, ik voel het niet. Errol, jij moet even zeggen... Ja, even rijden. Ik blijf niet Huh? zitten in die boot, hè. Ja, jawel, dat kan je gewoon. Nee, echt niet. Jawel, dat kan jij. Jij mag niet rijden. Waar moeten we heen? Yo. Als maar recht door van Waar zitten jullie? Bij Zonnetje, die zei je toch? Nee, Chernogorsk. Chernogorsk. Oh, rij maar alsmaar recht door. Maar pas op voor vechtlokaal. Brand, hou hier gewoon op de grond liggen dan. Niet in de boot blijven Wat zitten. doe jij nou? Ja, je wil rijden toch? Oh. Kom maar Maar als je rustig rijdt, jongen, deze rijdt niet zo soepel als die andere. En hij rent echt heel slecht. Ervaren chauffeur, joh. Ik heb al duizenden Oh, ik ben nou oud. Ben je oud? Dan moet je blijven liggen, niet bewegen. Hè. Je moet sowieso niet bewegen als je dit hebt. En log uit. Nou, log Oh, ja. uit inderdaad, ja. Ja, log uit totdat wij die spullen hebben en dan ben je gewoon weer terug. Ja, dat is moeilijk. Wacht maar uit. Ik ben naar die hospital aan het lopen nu. Maar zitten jullie nog op dat eiland of wat? Nee, we zijn nou Chernogorsk. Direct voor het trapotje. Oh, daar. Helemaal naar onder.
Oh. Wel een klein beetje uit de weg. Ja, maar ga maar eens remmen. Dus kijk hoe ver. Ja, hij heeft wel een lange remweg. Ja, dus je moet echt. Maar Kijk. wat als ik zo rem? Kijk, met de hand. Al bij uitgesproken erbij. niet. Ja, remt hij maar dan wel moet je beter. stuur recht houden beschiet. Maar Wat? die reed ook niet zo hard als dat. Als je shift inhoudt, dan krijg je kick down. Ja, is dat zo? Waarom ben je uitgeblokt? Ja, Hoor je de toeter? Van. Ik wil geen toeter. Doet het? Ja. Ja, hij doet toeteren. Dat hoort niks. Oh, dat is kapot. motor is negatief. Toeter niet doen, hè. Dat is niet goed. Hè. Wat? Jouw rode kruisje knipperde? Of jouw bloed? Ja, dan heb je nog heel veel tijd. Ja, als je eruit. Ja, maar dan hadden we eigenlijk terug moeten rijden. Hè? Waarom? Ja, om bloed van hem mee te nemen. Ja. En maar als je die ziekte hebt opgelost en hij rijdt met ons mee terug, dan is het goed toch? Ja, dat wel. In de auto ga je niet dood, toch? Nee. Waar kan je mee oplossen? Charcoal. Charcoal. Weet je dat? Jij bij hè dan? Goed is wel, ja. Stop maar even. Nee, ik ben ook bij de hospital aan. Ja. Bijna. Ik hoop dat ik het daar vind, sowieso. Ah, het is een vakgoed ziekenhuis is dat. Charcoal. Oh jee. Oh, stop. Hé, maar min A. Dan geef ik jou gewoon mijn bloed, jongen. Echt. Ik heb O+. Maakt niet uit, kan. Volbix. Gewoon niks. Fuck it, gewoon niks. Ja, weet je nog waar je uitgelogd bent, Fran? Of weet Niels dat? Aan de kust. Ja, waar aan de kust? Dan moeten we jou Ja, in. komt zo wel. Ongeveer. Errol? Ja? Kamishovo. Hier staan een paar kolfjes. Even kijken. Ik heb 2 wielen meegenomen Ja. van die auto. Maar die hadden het En gewoon die- vastgedraaid dus. Ja, daar heb je die tire iron voor, dan kan je ze lokken toch? Dat moeten wij ook eigenlijk doen op de rest van de wielen. Echt, ik heb letterlijk één auto gezien, Daniel, met je vol rollen. Nee, dat was gewoon motiverend bedoeld. Ja, wel heel, hoe zeg je dat? Teleurstellend. Hier, Ik had zo'n goede hoop, hier. maar die Zie je het was niet? niet. Oh, misschien komen we nog wel soms de trainspawns tegen. Maar we hebben niet veel plek meer, want de hele auto ligt vol. Ik heb alle deuren, alles meegenomen. Wat zullen die mensen balen, hè, die auto's kwijt zijn? Ja. Ik weet niet hoe vaak ze spelen, maar... hier moeten we uitkijken, Pik. Want hier komt zo'n gekke ding aan het einde. Ik weet niet meer wat het was. Volgens mij is dat zo'n treinovergang. Waar? Oh, hier. Codeïnepillen. Ja, hier niks zit van, een hè? goeie nog. Oh, Hier zit een goeie nog, oh, jongen. oh. Kom op. Helemaal niks. Nee, alleen een tire repair kit. Ja, voor deze keer neem ik hem maar mee. Ja, die Kan wel. die komt wel van pas hoor, tire repair kit. Ja, zeker. Want dan hadden we die ene wiel kunnen maken. Oh, die kan je maken trouwens. Nee, die is Heb ik rubbed. al. Nee, die was Dat heb ik al wel gemaakt. Welke? Oh, die. Ja, die. Kijk uit, hier moet je rechts. Die is rubbed. Of in ieder geval, dit is... Dus een defender en die kan ook wel. Ja. Hier in het stadje, daar staan ook kolfjes. Maar hier zit ook een roodblok zo meteen. En hier staat ook wel eens een, hoe noem je dat? Ja, hier is die roodblok. Zo'n police span staat hier ook wel eens.
Ja, hij stuurt niet zoals die andere, hè? Jawel, hij stuurt wel ver. Is het golf? Nee. Nee. Ah, maar. Ja, als je straks mee controle hebt, dan stuurt dat veel beter. Helemaal besteld. Ja, die komt volgende week. Wat heb je besteld? Controle. De PC. Makkelijk kan sturen. Ja, daar staat de golf. Ja, hier zit een goede wiel op. Kom op. Wel eentje ervan af. Had ook nog een kaart gevonden. Ik weet niet Een wat kaart? voor kaart het is. Een pasje. Oh, Ja? serieus? Met die ponskaartje. Ja, zoiets van geel. Ja, daar kunnen we Nice. bunker in kijken. Ja, dan kan je de bunker. Oh, maar dan krijg je dikke loot. Waar is die bunker dan? Ja, Ja, dat weten we allemaal niet. Zoeken. Dat maakt niet uit. kom wel achter. The journey is just begun. Nou, helemaal We weer. zijn zo met een endgame. Ja. Hier staat zo'n benzinepomp. Daar staan vaak ook auto's. Hebben jullie helemaal geen ranches gevonden daar? Oeh. Nee. Ja, ik heb niet echt lekker kunnen looten. Geen golf. Dat is Nee. helemaal weer. Laat maar snel. Precies dat. Ja, jammer. Want die ranch die wij hebben, die is damaged. En hij moet worn of pristine zijn om een autosleutel te kunnen maken. En dan kunnen ze het nooit meenemen, toch? Ja, kan wel. Maar dan moeten ze ook weer met bepaalde dingen moeten ze hem ja, breken. En Hier hij moet je wat gevonden, uitkijken. Hier moet je onder de sporen. Nee, ik heb wel een morfine Ja, injector voor je, maar... Gaat denk ik ook niet doen. Morfine, nee, ik denk het niet. Oh, we zijn er bijna van. We rijden nu naar Tjernogorsk. Maar Fran even uitgelogd, toch? Ja, Ja, waar in Tjernogorsk zijn jullie bij de dingen? Dat is haal nog je veel zo belangrijker. Ik hou je zo wel op. Waar loop jij, Niels? Ja, bij de medical. Bij de medical. Wist je dat als je Oh daar, dan rijden we daarheen. gaat liggen en een auto rijdt over je heen en jij gaat precies op de goede plek goed liggen, dan dat je ga je rug niet gekraagd dood. wordt. Nee, dan ga je niet dood. Staat hier een trainingspad? Nee, dat is die standaard die er altijd staat. Roadblock. Daar staat ik golf volgens mij. Maar als je nu eens uit deze kant moet komen, dan kan Van ook wel weer. Ja, daar zijn we. Wij zijn nog Rustig bij- aan, jongens. allemaal, joh. We zijn bijna bij jou. Oké, Oh, kom nu deze weer had- de weg. Ja, deze had goede van de week. Oké. Nee, Ook niet? volgens mij niet. We hebben wat kogels daarachter. Hè. Nee. Kogels? Oh ja. Oh, 22 LR. Ja? Ja. Oké. Nou, we zijn bijna bij de medical. Oh nee, we moeten eerst naar die dingen toe. Nee, ik ben weer terug gaan lopen naar de grote wegvuur. Ja, welke grote weg? Waar jullie zo meteen komen. Wij rijden nu richting de eerste rotonde. Roundabout. Daar sta ik net één weg onder. Ik sta bij het treinspoor onder.
Oké, dus dan moeten wij links. Oh ja, dat is een goeie. Je moet voor de eerste Ging rotonde open, ga je... Zag je dat? Ja, Voor de eerste rotonde moet je links. Al. oké. Voor de eerste rotonde links. Ja, dan hebben we niet de doodboden lopen de weg in, maar dus nog voor het tankstation moet je naar links. Zit dat goed? Zucchini? Kom je dan? Ja. Niks, Beek? Nee, Jammer. dat is inderdaad jammer, maar We vinden hem wel. we zien het wel. Ja. Alles op z'n tijd, hè? Oh, nee, wat ga je doen? Auto's. Oh, Heel veel. zal ik even uitstappen? Oh, daar kunnen we in. Golf. Nou, die ziet er wel slecht uit. Ja? Nee. Zo jammer, hè? Ja, Ja, dat is echt een dikke Defender. Ik ben zo meer op reis. ja. Nou, zou ik het echt wel willen hebben, jongen. Alleen ze zitten voor geen één, ja, maar ze zitten voor geen ene meter. Ik heb een keer in zo'n ding gereden. Nee, joh, hij in de nieuwe gereden, Beek. Nee, in de nieuwe niet, maar in dit type. Discovery, weet je wel? Deze Ja. type heb ik gereden, zeg maar. Mijn oom in Zweden heeft die Discovery. Links, ja. Oh. De dikste uitvoering. Ja, shawarma boer. Kebab, kebab. Dit is zo'n hert achter een Discovery. Zelfde jaar. Oh. Waar rijden jullie nu? Op de brug, bijna bij de rotonde. Op de A12. Even kijken, de laatste bocht voor de rotonde volgens mij. Ene laatste bocht. Dukenburg. Oh, hier staat een tankstation. Kijk. Ja, voor het tankstation moet je links. Voor het tankstation. Ja, moet je Oh. links. We moeten draaien. Ja, er staat een gulp. Een golfje, worden. Oh nee, dat is geen golf. Nee, een aardaatje. Oh, dan draai je maar terug. Hier staat een golf. Oh, daar is de gulp. Schweppen. Ah, die wij hadden wel veel zwart onderdelen, dus ik heb goede hoop. Oh, stop. Ja, er ligt een wiel in. Oh! Ja, maar een Chevy Impala wiel. Kan niet. Was dat dan? Nee. Huh? Die ligt erin. Ligt erin, ja. Oh, nice. Nou, die kunnen we voor Ik een wa- pala gebruiken, toch? Ja, ja, zeker. Ah. Even kijken. Die gooi ik even naar de grond. Die zet ik even hierin. Dat past weer net niet. Oh, we hebben nog steeds veel ruimte, kerel. Ik heb al die onderdelen. Kom maar weer. Maar niet daarom was het al goed om te stoppen. Ik heb het nog nooit gezien. Dat is een Chevy Impala of een wiel in zo'n autootje Nee. ligt gewoon. Even kijken naar links. Oh, naar links. Ja, dat ging toch? Nee, je gaat naar rechts. Nee, de andere ligt. Naar de andere links. Ik ben dood, man. Ja? Zit vast. Anne is dood. Ja? Ja, je ligt dood hier. Nee joh, echt? Ja, hij is dood gegaan. Ah, Net Wel wel leuk. uitgepakt. hier naar Ja, hij rechts, is ja, echt te dood. laat. In die 15 seconden uitloggen is hij gewoon dood gegaan. Oh ja. Oh, hij Nee. moet wel heel erg dood. Hebben jullie Ja. niet? Maar ja, dan kunnen we wel de spullen meenemen. Ja, ja, Dan ja. kan Frans zo meteen opnieuw inloggen. Nou, Waar ik moeten we heb- heen dan? Ik heb gelijk uitgelogd. Gewoon niet Ja, maar dan wachten. nog hou je die 15 seconden wel. Nee, Waar rijden je had, jullie nu? je had eigenlijk moeten uitloggen voordat je oud ging.
Wij rijden daar die eerste links waar je zei, maar nu zitten we op zo'n industrieterrein. Richting de... Nee, naar rechts. Oh. Even kijken. Oh, hier staat ook een golfje, denk ik. Nou, ik ga me gewoon inloggen, ja. Ja, log maar in. Nee. Nee, dat je er nog bent. Je moet... Je moet naar de treinspoor rijden, Errol. Nee, je moet, nee. Je moet, Ja, dit is het treinspoor. zie je die vuurtoren op de map staan? Bij Channel Course nu? Ja? Nou moet je naar rechts. Daar moet je heen navigeren. En dan is het eigenlijk ook, heb je een kruispuntje, even een T-splitsing op een weg. Net rechtsboven die... Hier naar links. Oh. Ja. Oh ja, Hier naar links. ik ben inderdaad dood. Ja. Links zeker? Alles Of kwijt. nee? Ja. Iets verder. Hier naar rechts. Oh. Nou ja, pak die spullen maar van mij. Ja, dat dood is is gewoon wel alles kwijt, hè? Jongens, we hebben alle drie een raid backpack. Even kijken. Ja, hier met de bok mee. En dan zijn we bij de vuurtoren. Yo. Ja, wat daar staat. Oké, kom eraan. Even helpen. Ik heb alleen geen plek. Oh, dan kunnen we gelijk Fran weer op gaan halen waar die ook spant. Oh, Je had eten bij, zei je? dit is een nieuwe raid backpack, of niet? Ik zou het niet weten. Ja, die doe ik gelijk maar om. Dat we die niet kwijtraken. Hans. Die in een raid backpack. Die erin. Wil je wat eten, Niels? Ik ben er al. Oh, sorry, ja. Maar ja. Nou, Wie heeft de O+? ik. Ik had al Waarom? Nee, meer. Jij hebt gewoon bloed bij je pik. Het ligt gewoon hier in je medical pouch bloed. Hier ligt van Als mijn eten. Oh, hier. Top man, thanks. Had hij Maar gewoon ik bij op zich? Haal gewoon bij zich. Ja. Oh, dat is helemaal erg. Ja, dat is wel zuur. Ik had toch niks, ik heb niks bij me toch? Jawel, je had gewoon alles bij je. Je had jouw dingen om. Hoe noem je dat? Die pak. Jouw AVS plate carrier. Oh. Nou ja. je had gewoon bloed kunnen pakken. Ja, dan had hij het Dan gewoon nog, nog... dan nog had hij nooit gered. Jawel, zeker. Nee Dan joh. red je dit gewoon, ja. Nou, maar leg eraan. Hoe ver was jouw... Ja, maar als je in fucking rap tempo is hij eigenlijk nog koud gegaan. jouw plusje? Hoe ver was die, Fran, toen jouw bloed aan het knipperen was? Ja, maar wit. Jouw plusje? Ja. Ja, dat is toch raar, dat klopt iets niet. Want dat moet nog, dat duurt nog even voordat je dan doodgaat, hè? Nou, je had misschien Kon gelijk Hij moeten- kon niet, maar hij kon niet eerder uitloggen hoor, want er zat nog Ah, een joh. zeven. Wat zat hij? Waar ben je, Fran? Weet ik nog niet. Ergens aan de kust. Dat sowieso. Het is nou echt die zombies één keer slaan en ze bloed alweer. Ja, ze moeten jou hebben nu. Wat ben je aan het doen, Daniel? Ja, die spullen van Fran allemaal aan het securen. Securen? Kom maar, ik kan ook wat meenemen, toch? Ja, maar dat maakt niet uit. Ik gooi alles in zijn raid backpack en die neem ik dan in de handen mee, weet je. Dan heeft hij alles helemaal samen. Dan hoeven we straks niet meer moeilijk te doen, kan hij het gelijk aandoen. Nou zo, hè? Ja. Die 45 neem ik wel. Ja. Die gooi ik op de grond. Die neem ik mee. Zo. Hebben we dan nog plek?
Oh, Fran, heb jij geen night goggles bij je? Nee. Ah, oké, dan is het goed. Wacht even. Ja, ik heb nog alleen 1 tas van mij op de grond. Oh, neem je me. De rotzak. Kerel, jullie sowieso die sparkplug vergeten. Jongen, jongen, jongen. Ik heb je schedel meegenomen, Fran. Ja? Ja. Maar die kan ik natuurlijk nooit niet plaatsen. Niels, achterin ligt er ook nog eten als je wil, hè? Ja, ik heb al gegeten. Oké. Oké, boys, let's find the goal. Ja, ik ga snel ook, man. Ja, dat is goed, Piep. Dat heb ik. Nou, ik heb al je spullen, Fran. Ah, was niet zo heel veel, maar... Nee, ja, die NPC kleding is misschien kapot, dat weet ik ook eigenlijk niet. Nou, Die heb ik goed. Je rijdt eigenlijk verkeerd, je moet omdraaien. Serieus? Ja, ga maar naar... Nee, dan Ja, draai maar om. Deze kant wel? Ja. Dan moet je even uitkijken, want dan rij je zo tegen richting zo'n groot gebouw op. Kijken, hier zo. Ja, daar moet je omheen. Ja. Ja. En dan moeten we hier naar rechts ergens. Hier naar rechts, denk ik. Ja. Oh, Hier al. ja. Nou, kunnen we niet daar naar het stadje kijken? Ja, dat kan ook. Doe wat je wilt, doe maar. Net zo lang tot Frans wel weet waar die is. Ja, dat is waar. Dan kunnen we hem ophalen. Ja, en misschien kunnen we dan ook gelijk die golf meenemen, inderdaad. ik zit... Ja, even kijken voor backtips. Ja, het is Dit wat is een lastig. werkende auto, dit. Of niet? Oh, kijk uit! Oh. Ja, ik zat hier op die BMW te kijken. Even kijken, een bordje. Ja, dat is werkende Olga. Hier, 2 golfjes. Nou, 2 vliegen in 1 klap. Dat kan toch niet anders. Oh! Wat rem je, joh. Hier zit een achterwiel, denk ik. Die is goed, ja. Kijk deze. Ja, maar dan moet je Virginity drukken, toch? Maar Hier, oh nee. Nee. Ik heb het gevoel dat ik helemaal bovenaan zit ergens. dan mag je nog een keer doodgaan. Het gevoel? Nee, dat Ik is zit nou... Peppercine... Pepco. Op een Pepco. Dat is Berenzino. Hé, hey, hier zit gewoon een Berenzino. Dat is bij ons. Ja. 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 Oh ja. Je kan gewoon naar de basis gaan, Pink. Ja. Weet je hoe vaak ik nou ook gevallen ben? Dat is niet normaal. Echt waar. Hij had zijn bloed bij zich, gaat dood. Hij is een Berenzino, weet het niet. Maar daar staat de golf naar achter, volgens mij. Oh, geweldig. Nee, rechtdoor. Er staat een golf. Ja, en daar links dan. Kijk. Ja, dat kan ik niet zien. Nee, dat is een ader. Oh. Ik ga eerst kijken of we bij de surfen zitten, want we rijden wel erg langzaam elke keer. En dan ben ik tankstation. Oeh, er zijn 4 mensen naast ons. 3 mensen naast ons.
Ah, nee, hier zit denk ik ook geen wiel op. Maar ja, nog even checken hè. Brake. Nee, Break. Is niet goed niet. Past die rugzak niet achterin? Nee. Je hebt zoveel Oh. ruimte, Pink. Teringzooi! Kom erin. Oh, oh, oh. Wat dood jong. Maar we hebben zoveel ruimte in die auto. Ja, maar die rugzak zit vol. Oh, dan, ja, zo, nou snap ik. Anders moet je alles gaan verdelen weer. Mm. Ja, oké. Ja, dat is wat al die het topspel van vast was hè. Even kijken. Moet wel weer even kijken waar wij zijn. Niet. Nee, je moet hier naar rechts. Hier naar rechts? Oh ja, ik weet niet of dat kan, het spoor over. Zo misschien net Hier. een golfje. Leuk. Maar geen. Die Momentos. We hebben wel eten. Oh, Nou, zo te ruimte. Oh ja, Die rugzak. ja dat weet ik. Oh. Nee, dat kan gewoon. Nou, liver patera maar. Nee. Oh, er weer een. Ja, ik wil net zeggen, mijn deur is open. Even kijken, hier moeten we uitkijken, want we moeten hier ergens naar rechts kijken. Oh, hier gaat alweer te ver. Stop, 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 stop. Naar rechts. Oh, te laat. We moeten kijken of we hier over de treinspoor kunnen. En dat we niet in water terechtkomen, want dan is het over en uit. Oh. Kom, die 4x4 moet dit toch wel kunnen, hè? Maar dan moet je met beleid. Naar links wat dat was. Rechts, rechts. Links zie ik wel heel veel dingen staan. Oh ja, rijd maar naar het tankstation. Tabakka. Hey. Tabak hè? Tabakka. Tabak hè, you know. Hey, give me the ghetto. Hier daar rechts, rechts daar over. Ja. Give me the ghetto. Geef me even koffie dan. Hier staat een Blofje? koeienkolf. 2 koeienkolven. Stap je uit, Errol? Ik stap ook wel uit. Dat zijn niet goed. Zo. Ik loop naar de Vreemd. baan. Houden. Goed zo. Daar staat ook nog een auto. Is dat een golfje? Ja. Ja. Blauwe. En een rode nog. Bij Ja. de tankstation verder. Maar daarachter zie je man. Ja. Stukje verder. Nee, maar ik kan wel gewoon de deuren losmaken van de code. Ja, ja, ja. Hoe bedoel je? Dit kan toch? Ja, maar ik ben toch dood? Ja, Nee, dat maar maakt niet uit. dat onthoudt hij gewoon. Je hebt nog dezelfde karakter. Hoe noem je dat? Ja, dat kan. Dan left door. Rear Nee. left door. Nee, draai maar terug. Jammer. Jammert. Zeelammert. We gaan wel terug. Ja, die auto wordt dan weer weggespannen denk ik met de restart, of niet? Of blijven die wel staan? Ik denk dat die weggaat. Ja hoor. Ja, we hebben nog 3 kwartier. Ja, waar Misschien komen we nog... waar komt die dan weer terug? Ja, zeg het maar. Ja, dan moet je die standaard spawnplekken langs rijden. Ja, of je moet erin gaan zitten. Nee, maar dan... Ja, dan Oh, even 1 keer erin.
Ja, even 1 keer instappen, dat sowieso. Want dan blijft hij Of staan, gewoon, denk ik. ja, of gewoon ingestapt uitloggen. Ja, iets erin leggen ook. Als je spullen erin legt, dan is die ook alsof je hem gebruikt, weet je wel? Nou, we komen er toch zo langs. Kerel, Dat- wat dikke dat is de lek, bedoeling. kijk. Ja, Mm. Merk jij dat ook, die lek? Ja. Dat is niet best. Naar rechts. Naar links. Wat doe je? Oh ja, het golfje. Daar zijn we net geweest, of niet? dat is voor Joe. Nog even, ik ga uitstappen. Oh, ik ga je even pissen, ik ben zo terug. Zo wel uit. Nou, dat is niks. Nou ja. Eentje. Oh, dat is een goede weer volgens mij. Wacht. Oh, Nee. Oh, jawel. Oh, hij heeft Wel? van alles erin. wat? Hij heeft allemaal barrels en zo erin. Waarin? Ja, hier. Of is dat van die Jeep? Nee, dat is van die een paar, dat is van die jeep. Kut, sorry. Kunnen we dat wiel pakken, of niet? Nee, dat dacht ik. Ah, verdomme. Ah, Die ziet er wel goed uit, maar nee. ja. Kut, sorry. Gevalletje van de auto te dichtbij. Nee. Ik zie allemaal barrels erin. Oh ja, allemaal barrels erop. Ik zit te kijken, daar pak je barrels dan, maat. Nee, maar. Eens proberen. Er staat ook nog wel op. Ja, die zijn ook helemaal verroest. Ja. Ja. Nou, die Moet viel- kijken? Ja, die viel lijkt wel hoor. Maar kijk hoor. Kan gewoon niet weten. Ah ja, luister dan. Wiel lijkt wel. Nee? Ja. Ja, zoveel auto's en nog in één wiel. Dat is ook wel weer. Ja, wel weer een front right door. Een frontride doen. Ja, ik heb mijn dochter geroepen. Ik ga er even heen. Ja, oké. Stap. Ja, zeker. No luck? Nee, het was Ja, iets heel man. stoms. Wat dan? Ik zie een golfje zo, dus ik rijd erheen, parkeer ernaast. Wat? Ja, en ik ga zo kijken, maar omdat ik te dichtbij sta met deze auto, Ja. zie ik alles wat in deze auto zit, toch? Oh, Zo, oh kijk, hij heeft barrels erin. Onze eigen barrels. ja. Ja, hoe zielig. Hier waren we al geweest, hè? Denk ik wel, ja. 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 Ja, ja. Zo bij die open. Ja, dat zit. Ja, daar zijn we nu hoor. We zitten al op die weg. Is dat deze weg? Ja. Super douche. Nou, dan heb ik reclame gemaakt, you know? Nou, we zijn nog wel een eindje uit de kust.
Yo, Jo. ik wist niet dat je weg was. Ja, weet ik niet. Oh. Hier, Niels. Oh, deze kijk zit allemaal barrels in. Ja. Kijk uit, hier zit een roodklop. Oké, waar de fuck heeft die gast het over? Nou, hij rijdt wel heen. Ja, hè? Echt dat die vent. Ja, alleen een remmen is kut bij deze. Hij moet gewoon weer iets eerder gaan remmen dus. Moet je in de trein hier beneden kijken? Nee, joh. Dat is niet altijd spannend toch? Als die er altijd is. Ja, maar je bent me nooit toch. Wil je eruit? Nee. We kijken bij ons even naar die treinspans. Spring eruit. Rijden we even rechtdoor. Daar hebben we net nog genoeg tijd voor. Op de dienstwagen. Tot de restart, ja. Kijk uit hoor, hier is het langzaam. Oh. Ja, dat bedoel ik. Ja, we hebben die weg zo vaak gereden, dat we het eigenlijk uit het hoofd wel weten nu. Yo, ik moest net deze koptelefoon van kosten. Na een tijdje nog pijn allemaal. Dat bij die auto niet. Oh. Nou, dan wordt het toch maar een Alienware. Ja. Nee, Ja. Ja. speakers implantaten. Nou. Nou, Fran, we zijn bij Elektrozavodsk. Ja, Fran, als je tijd hebt, zoek even in de buurt naar een golfje. Kijk of de wielen op zitten. Ja, die hebben we al gekeken. Ja? Kijk hier, er liggen die Oh, twee ja. dooien, zie je dat? Hey, iemand zit op ons te Yo. schieten. Oh, Je bent Auto dood. kapot. ja. Oh. Kutzooi. Kutzooi, auto kapot. Ja, ik ben dood. Ah. Ja. Oh, ik ook. Godverdomme, alles kwijt. Oh, hij zit nog steeds te schieten. Wacht, ik blijf zitten. Ja, ik ben dood, ik ben dood. Ben je dood? Ja, Meen Al je drie niet? dood. Al drie zo dood, ja. Oh, alles kwijt ook. verdomme. Oh, hij zit op mij te schieten. Ik ben weggerend. Er zijn veel mensen. mensen zijn het. Heel veel Veel mensen zijn mensen, het. Ja? Oh ja, ik zie ze, ja. Hoeveel zijn het er dan? Ik weet het niet. Ik kan niet sneller lopen. Godverdomme, kutzooi, alles kwijt jongen. Alle tassen, alle Mijn hart spullen. gaat tekeer. Ja, ik ben ook dood. Auto weg, I'm dead. Mijn hart gaat tekeer, jongen. Mijne ook. Ik ben Dat nog is het levend nadeel van hier. langzaam rijden jongen. Wacht even. Kutzooi. Maar was de auto kapot, Wacht even, stil Erdel? even, jongen, stil. We lopen hier rond. Oh, jij leeft nog. Ja, ik leef nog. Ze komen hier zo binnen, ik ga zo dood. Ja, dat komt nou? ie. Ik heb er één dood. Ik heb er één dood. Oh, fuck. Schieten zie je. Hij heeft mij dood. Ik had één van hun dood. Hé, maar hoe? Was- Oh, met die maar alles weg. Oh, jongen, die auto is weg. Kut, sorry. Ja, maar die auto is kapot. Wat dan? Of misschien hebben ze hem de motor niet geraakt.
hebben ze die auto. Oh nee, ze hebben de motor dan wel geraakt. Daar kwam ik niet vooruit. Maar hoe kan ik nou, Nee, ik ging knock-out ook. Kutzooi. hoe Oh, kan ik nou mijn uitgelogd tering, zijn met hetzelfde poppetje zie ik hier met die raid backpack in de hand en de raid backpack op de rug? Ik ben helemaal aan het trillen, kerel. Oh. Wat een gek, kerel. Kijk, dit is de actie. Oh, we moeten terug. En nu heb ik Ja, alleen ik- helemaal, zie had ik helemaal niks iemand. aan bij Wie me. is dit? Ben jij dat? Huh? Hallo? Hallo? Hey. Dat zijn hun Yo, zeker. hey, hallo. Ik zie jullie ook. Ben jij dat? Yo, je bent hier. Hallo? Ben jij dat dan? Hey, nee, Nee, ik ben er niet ingelogd. Je vraagt mij. Ja, ik dacht dat dat Daniel was, maar dat is het niet. Wie is het dan? Hij zat voor, ja, zeker niet. Ja, nu is Fuck, het dood. gek. Alles weg. Dat was Golfspullen, alles. diegene die, Oh, die ook dood was natuurlijk. ja, die ik neergeschoten heb. Oh. Maar waar zijn we nu? Kom, we moeten... We zijn, Waar zijn jullie? ja, hier kun je zien. Hier is een bordje. Hier is een bordje. Hier dan Hoe ook. ziet het eruit waar jullie zijn? Ja, Ja, klein. kerel, hoe ziet dat eruit? Ja, Kambi ik zie Bobo. jullie. Ja? Kambi Bobo. Zo. Gast, die slaan jong. Oh, ben jij dat? Ja, ik ben al bijna dood. Oh, Kom, ik denk dat we deze kant op moeten, toch niet? Bran, je moet ons ophalen met de auto. Kwam Bobo. Ja, Kwam je Fran, show we kunnen over? nog We snel moeten naar weer die terug. gasten toe. Als we nou teruglopen naar die kant, dan zijn we er. Ja, dan redden we dat. Maar die gasten hebben er alles loot gepakt, jongen. Ja, lang binnen, man. Nee, maar ik had er één neersgeschoten. Hoeveel waren het er? 4. Ja, 4. 4 3 of gasten? 4 of zo. Nee joh, Ja, 3 of 4, ja. zoveel waren Ja, het ik toch ga, niet, weer, ik ga weer dood, man. Ah jongens, alles weg. Gelukkig hebben we nog alle auto's. Daarom hadden we gewoon met die kutauto moeten gaan, jongen. Echt Heb jij nou ellende. voor ons? Ik Hij is ben een, voor eh, jullie, ja, ik loop hiervoor. Ja, ik ga ze dood door een fucking zombie. Doe Ja, het zo. dit hoort erbij, toch. Dat maakt Ik het ga Ja, zo. joh, dit natuurlijk, dat hoort ook bij. Ik ga stoppen met het kutspel. Ik ben helemaal klaar mee. Oh ja. Nee, dit hoort er sowieso bij. Met die dief. Ja, we hadden echt met die kutauto moeten gaan, man. Ah! Denk je dat zij nu meteen weg kunnen daar? Nou, jullie hebben daar de base zitten, hè? Alles wat er in die auto Oh, zit, zit er hun ons om die basis auto te daar. fixen. Ja, hun base zit daar, ja. Waarom zeggen jullie dat niet dan? Ja, dat weet ik niet. Ja, dat is dat grote flatgebouw is dat. Is dat Kerel, als hun? ik dat had geweten, dan had ik Ja. natuurlijk voorzichtiger gereden. Nog voorzichtig. Nee, dan moet je juist hard rijden, weg. Nee, ik bedoel van beter uitgekeken. Oh, Ja, maar die zijn, Nee, die ja, zijn dat weet natuurlijk ik langs ook gereden, dat is het ook. Fran, waar ben je? Waar ben je? Ben je op de basis? waarom haal je ons niet op? Kom je kom over, pik. ons ophalen. Die gekke groene auto pakken en rijden. Ik denk hij is al Maar- onderweg. Dat is Ja, maar we zijn alles kwijt, pik. Echt letterlijk. Nee, we kunnen Nee, misschien we zijn niet nog alles redden, kwijt. jongen. We kunnen misschien nog halen als we Ik op had de tijd beste daar zijn. spullen achter in die auto gelegd. Al die golfspullen erbij. Kutzooi. Ik had die andere ook kunnen hebben. Kut, zo mijn dingetje knippert alweer. Mijn hartje knippert alweer. Tyfus, sorry. Oei, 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 oei. Ik vind een mes. Ja. Die gasten die kunnen hier zo meteen voorbij rijden natuurlijk ook. Nee, maar Weten jullie waar we zijn dan? Dat hun Ja, basis ik weet daar. waar we zijn. We zitten onder in die bocht. Net naar die bocht. Oh maat, dan moeten we nog een tering aan lopen aan die gasten. Kamer show. Ja, daar gaan we ook niet heen rennen. Gewoon moeten ons ook komen halen, toch? Ja, maar daar hebben we toch nog niks aan. Die gasten hebben ons sowieso al geloot, joh. Ja, zijn er we met z'n zijn drieën al over, lang hè? weg, Ja, ja, die zijn al weg. Die hebben de dag van hun leven, pik. joh. 3 raid backpacks, alle spullen, jongen. Wat Ja, maar ellende. als zij daar die basis hebben, dan kunnen we daar weer terug.
Ja, dan gaan we nu de boer blazen als we met z'n tweeën... Ja, met ik z'n weet waar die drieën basis van zijn. hun is. Alleen weet je, ze Dan- hebben ook een claymore van ons. Ja, jongen, we hebben echt kutzooi, jongen. Dat is echt, daarom rijd ik altijd hard weg. Altijd hard op die snelwegen. Dat is ook echt kut, jongen, dat we die... Jongen, laat maar. Oh! Nou, daar ging mijn laatste schot, kutzooi. Wie was Zie aan je het dat? schieten? Ja, ik doe me verkeerd. Ah, jongen. Waarom schiet je mij? Ik hoor meerdere schoten. Hoe kom je bij Ah, de laatste dan? Ah, weer iemand anders die me doodschiet. Ah, Oh, dat is die gozer. Ah, hoe komt hij dan weer aan een wapen ook weer? Ah, jongen. Godverdomme. oh, dus hij rent nou achter mij aan dan. Hij zit hier. Hoe komt hij nu weer aan een wapen ook? Pak hem, Maar pak wa- hem. Wat is dit nou met mijn scherm? Godverdomme, hij maakt me dood. Kutzooi, jongen. Nou ben ik in een tering grote stad. Welke kant moet ik op als ik jongen, eruit hij rijd? zit dat in dat huis. Jongen, jongen. Ik heb geen idee waar ik ben, joh. Momenteel. Wat een tyfus ellende, jongen. Ja, dat is gek. Leef jij nog daar, Errol, of niet? Ik ben nog aan het rennen, ja. Ja, pak hem dan. ik ben niet bij je. Welke Ik ben stad nog aan zitten het jullie? nashaken van net, ja. Dan, je had ons gewoon op moeten halen, Ja, jongen. ja. Dat is wel te Ja, laat. ik ben toch al onderweg, jongen. Ja, dat heeft geen zin meer. Nee, het gaat gewoon nog dood moeten gaan. Ja, ik ben er nog. Kan me show Geen zin, hè, als je gewoon doodgaat. Kerel, ik zit in een fucking grote stad. Ik kom nu Ik bij ook. de volgende Ik ook, stad ik aan. ook stad. Met allemaal heuvels. Ah, kak. Hé, daar ben je. Stop. Stop. Hier. Oh nee, Ja, dat is een dat is een fucking zombie. Ik dacht dat ik jou zag, Niels. Oh. Zoek een compliment. Zitten jullie gewoon op de hoofdweg? Ja, Nee, wij zijn al nee, dood van. Ik loop hier op de hoofdweg. Hoe heette dat stadje daar, waar je net zei? Kamishovo. En die andere die dan de volgende zou, daar ben ik. Ja, ik heb ook geen map. Kut, sorry. Ja, dat geeft man. Oh ja, jij was ook dood. Ja. Nou, ik rijd wel gewoon die weg op de hoofdweg, hè? Ja, maar zullen we dat dan wel doen of zullen we gewoon niet doen? Als we zo meteen weer een auto kwijt zijn. Nee, gewoon weer terugrijden naar huis. Dat bedoel ik. Ja, naar Gewoon huis. ophalen. We Ja, gaan dat niet snap ik, daarheen. maar voor hetzelfde geld wat rijden we helemaal niet zullen we kan doen dan? Oh zo, nee joh, maar Die gasten zijn zo blij, die hebben Defender gek. ja, die gaan nou echt niet meer... Kijk, als jij zegt hun basis is daar, ja, dan... Ik zeg je eerlijk, die gasten zitten gewoon te wachten. Elke dag totdat er een auto langskomt. Dat is het enige wat hun deden volgens mij. Gewoon, niet anders. verkeerde moment, verkeerde plek. Ja, dat zijn ook de enige mensen in de server, hun en wij. Ja, dat is toch mooi. En die gozer die spant ook nog bij ons. Ja, En hij maakte nog 2 van ons dood ook. nee, ik heb eerst één van hun weer doodgemaakt. Net. Ja, ik dacht dat jij daar was. Ik was met Niels Oh, daar. Ja, we hebben er met z'n tweeën in elkaar gestaan. Ja. nee joh. Gewoon toeval Kutzooi. weer terug bij ons. Ja, maar puur toeval dat hij ook weer bij ons kwam natuurlijk. Maar... Oké, dus ik Zie hoef je jullie niet op te halen. Jawel, nee. Ik ben nog Wel. op die weg. Ik weet totaal niet welke stad ik ben. Nee, ik ook niet. Ik hoor geen Dus dat idee. wordt nog wat. Ik ben één stadje voor Comishovo, Fran. Ik zei, ik heb geen map bij me. Maar ik rijd gewoon die hoofdweg. Als je mij ziet, dan moet je maar even zeggen. Yes, sir. Ja, die andere gozer is ook sowieso hier. Kan niet anders. Oh, een keer over de actie, hè. Dat is geen actie meer. Nee, ik heb maar geen actie gehad. Nee, Ik Geen wel. wapen bij. ik Ja, werd gewoon had geen wapen geschoten bij. in de auto, ik kon niks doen. Ik heb, hem Stap nog ik niet uit. ik heb er nog één doodgemaakt. Ja. Een fucking pistool bij me, dan moest ik mee doen. En die andere had ik ook. Ik ben nu bij Rektopoje Pobak.
heb geen map, dus ik kan niet zien waar je bent. Elektro. Ik hoor je, Fran. Stop maar, stop. Oh nee, dat zijn hun. Daar gaat onze defender. Oh, Oh, nee. Ja, teringwijs. ze hebben alle spullen bij hun natuurlijk. Yo. Nee, maar ze hebben iets anders erop. Wat dan? Ja, onze barrels, alles zit erop. Nee, dit was een grote kist wat erop was. Ja, dat is de sea chest die ik erop heb gezet. Ah. Hij komt Rijden ze naar mij toe? Nee, ze rijden mij voorbij. Richting Ja, naar mijn- Nee, ze gaan richting Komishovo. Dus dat is Kom, niet mijn dan komen kant ze. op. Van Ja, dat welke, is dus kant jouw- welke kant kwam Fran? Dus ik loop de hele verkeerde kant op. Fran komt van Berenzino, richting Kamishovo, naar beneden. Oh, ik loop dus. Fran heeft de kust aan zijn linkerkant. Ja. Hey, Niels, ben je net in de trein geweest? Ja. Yo, ik loop gewoon de Ja, verkeerde daar ben kant ik. op dus. Wacht, komen we samen. Maar Ja, ik komen heb ze iets nou naar mij bijzonders toe dan of niet? Hier, daar komt hij weer aan. Wacht even. Hij geen wapen, Erdal. Nee. Hallo. Hallo. Ja, we zien ook dat jij daar bent, Pik. Dat is de enige in die server. Kunnen ze mij zien. Kijk, Komen ze nou rijden naar weer, mij toe dan of niet? Nee, ze rijden weer de andere Ah, kant. jongen, ik zit... Kutspel, jongen. Ze rijden weer de andere kant op dan. Rijden de andere kant op. Ja, ze rijden weer die andere naar beneden toe. Ik blijf even bij de trein wachten tot jij er bent, Niels. Ja, ik ben dood, man. Nee joh, Ja, ik ben weer dood. waarom zoek je het gevaar op dan? Ja, maat, ik moet er uit een trein Ik laat me komen. dan ook doodgaan, want dat heeft dan geen zin. Want als ik nu dood ga, spannen we weer op dezelfde plek. Oké, nou ja, goed. Ik ga gewoon die richting op met die auto. Haal Ja. Erdal mij eerst veilig op. Als we hem kwijtraken, dan maakt niet uit, dus toch Kom maar maar, ik ben bij Electro nog wat. Hup. Het is Ik die ben- bocht door, Fran. Je moet die bocht door. Oké. Dan zie je aan je linkerkant zie je zo'n kleine haven. Ben je al opnieuw gespand, Niels? Oh, had eigenlijk ik even zie moeten gewoon wachten 2 met keer de plannen. auto voorbij rijden. Zo zie je. Klootzakken. Ja, ik heb hier wel een bordje waar ik ben, maar ik heb echt geen idee wat het is. Maar ze waren met z'n drieën dus, want ik zag er net 2 in de auto zitten. Ik had één van Ja. hun dood. Dus ze waren met z'n drieën. Oké. Verdammt nog één. Ja, wel mooi. Ik heb dit wel op de record staan, jongens. Hier ga ik shorts van maken, hè. Ik ben in Prigorodki ben ik. Oh, die Daniel met de keer gaan. Hé jongen. Zo zonde, Mooi zo man. zonde dit. Echt gepast Al, hierin. alle spijkers liggen in dat ding. Ja, flikker het erop man. Een beetje Ja, Oh, maar wacht, ik ben vlak... Ah, ik ben niet vlak bij de... Kut. Ik ben in het stadje naast waar hun zitten, laat me zeggen. Waar rij jij, Fran? Ja, op de hoofdweg. Ja, maar ongeveer. Ik weet niet waar. Weet ik niet. Ja, jongen. Niels, waar spande jij net? Midden in een dorp of naast een treinspoor? Ik span bij een militaire tent. Oké, ik ook. Heb je Kun je daar wapens wachten? mee, Fran? Ik heb gewoon mijn eigen wapen mee. Hallo, hier de weg op, man. Links. Rechts, jou bedoel ik, rechts. Ja, wapens mee. Ja, hier loop ik. Ja, top. Als we hier nou zien. Bam, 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 Luk- schiet ik ze Ik zo. weet ook waar we zijn, man. Huh? Ik weet ook waar we zijn. Ja, ik zie We het. zijn in Prigorodki, zijn we. Ach, en hier vind ik gewoon kolfwielen. Nee. Nou, het was zijn, hè. Zijn jullie bij elkaar? Ja. Ja, ik liet me snel doodgaan, want dan... Pik, je moet niet gaan rennen. Rustig lopen. Gewoon normaal joggen inderdaad. Alsof je normaal op W drukt. Weet je die stadje nou? Joek toch iets nog wat uit. Prigorodki heet het. Oké, weten jullie waar dat is, Erdal? Ik zou het echt niet weten. Hoe? Prigorodki, dus eentje verder als Elektro...
Ik rijd nou... Eentje verder als elektro. Maar gaan jullie, Ja, dan... hebben jullie nou het water aan de rechterkant of links als je aan het lopen bent? Als ik aan het lopen ben, dat maakt niet uit. Ik weet nu welke kant ik op moet namelijk. Ik weet waar ik ben. Nee, Door de maar- map weet ik waar ik... Ja, ik weet door de map waar ik ben. Oké, maar... Oh, jij hebt een map. Ben je aan de Als ik kust? ga lopen... Als ik ga lopen heb ik het water rechts aan mijn hand om richting Berensino te komen. Oké. Maar zitten wij voor waar? Voor welk stadje zitten wij? We zitten voor het stadje waar hun zitten. We zitten voor Gernogorsk zitten we eigenlijk. Ik loop terug naar Komishovo weer. Dus waar, Oh, waar daar die komt auto... Fran. Fran, ik zie jou. Stop maar. Oh, ja. Maar ja, als jullie verder hierheen rijden, dan worden we waarschijnlijk Hij heet Nee, maar weer Fran. beschoten. Waarschijnlijk ga je het ook tegenkomen nu zo meteen. Ja, Nee, want hun zijn veel verder terug. Hun zitten in de bocht. Geen eten bij, niks. Wacht even. Of na de bocht bedoel ik. Kom dan. Nee joh, hun zitten in Gernogorsk zitten hun toch? Nee, in Kamishovo. Oh, Hun zitten 1 of 2 stadjes voor Berenzino. We moeten opschieten, vrouw. Kunnen die hier zo blijven staan? Kijk, wij zitten hier bij die neppe treinspan hieronder. Dat is Ah, geen ja. echte treinspan volgens mij. ik heb volgens mij nog eentje. Nou, is goed zo. Dat is badly damaged. Wij Dat moeten is wel- niet- Ja, Anders, maar als jullie hierheen rijden, moeten jullie wel vol gas hierheen rijden. Niet rustig rijden. Nou, die gasten die zijn toch sowieso al... Hebben jullie hun net voorbij zien rijden dan? Nee, maar ze zitten Nee. blijkbaar nog daarvoor. Hun zijn die andere gasten op aan het halen, 100%. Ja, Waar gingen wij die naartoe? Ja, precies. Daar, maar die is alweer terug aan. Hij is weer terug Oh. gaan rijden. Hij heeft die gas Ah. opgehaald Ja, en is weer terug gaan rijden. dan komen ze zo hier langs. Oh, als ik nou een wapen had van, dan kon ik zo schieten met de auto. Ja. Niels, als je zo blijft rennen, dan ben je zo meteen weer dood. Ik heb al gegeten en gedronken maar. Oh. Ze zeggen wel een lijn. Hou jij dat ook, Frank? Ja, een heel klein beetje. Oh, stop. In ieder geval zachter. Oh, ik had echt flinke leg. We worden zo weer neergeschoten, let op. Ja, bij weer. Weer een auto. Weer een auto. Weer een auto kwijt. Ja, zo is dat, hè. Wij zaten... Ja, maar daarom lijkt uit daarom de lijkt het me wacht. niet handig. Daarom lijkt het me niet handig om dit te gaan doen. Om mensen op te gaan halen. Nee. Ik kan nog lopen. Ja, maar dit ben je 2 dagen aan het lopen, joh. Welk Soms stadje moet je is het dan? risico nemen. Dat is deze stad. Soms moet je risico's nemen. Mij interesseert het niet zoveel. Het is een spel, hè. Ik bedoel, straks hij hoeft Ja, niet is- wipe, weet wel. Maar ik denk dat we dan een server moeten zoeken waar iets meer mensen zijn. Hier, Daar er loopt iemand. één. Daar loopt één. Rij hem omver, Ja, hem rij hem dood. op. Oh nee, dat is een Oh, zombie. nee. Nee, dat is een zombie. Ja, dat is op. Loop je mee, maat? Ja, maar ik kan niet rennen, want dan gaan we dood. dat Ik kan heb niet. bijna geen eten en drinken. Hij dat zigzaggen, hè. Ja, gewoon om... Ja, kogels ontwijken, die... ja. Je weet toch. ja, toch. Waar was het gebeurd dan? Ja, waar was dat ding? Ja, wij waren in Tjernobyl. Ja, Tjernogorsk is het gebeurd. Waren we in Cherno? Ja. Net een stadje verder. Gelukkig heb ik mijn goede kleren niet aan. Die zit allemaal nog in de lokken. En ik heb nog een reserve DMR. Ah, die gasten Ja, die wij hebben echt hebben een loot, jongen, dat wil je niet weten. Echt. Nou, we gaan er gewoon langs. Hé, kom eens aan, hier, daar Oh, heb kom je eens ze. aan. Ja? Ja. Die rijden hard met die vender, hé. Ja. Zo moeten wij rijden. Nee, ze hebben ook nog een... Hebben we nog ze hebben golfje? 2 auto's. Nee, een ADA. Oh ja. Ja, reis achter elkaar. Ja, Ja. kom maar, hier ons ophalen alsjeblieft. Ja, ben ik komen eraan. Ja, zijn jullie dat? Ja? Dat zijn jullie Oké, zeker? Zijn jullie Zijn dit? jullie dit? Ja. Ja. Ja, ze ze rijden rijden- ze rijden rijden vlak gewoon voor voor jullie, gek. Kom. Fran, even stoppen, remmen.
remmen. Stop! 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 Oh, Wat doe je? Wat doe je, jongen? Je moest die kant op. Uitstappen, nou? uitstappen. Uitstappen, Fran. Want, Hoezo? ja, of kan ik hier... Nee, jij kan Change jou, sheet. change Oh, Nee, kijk, dat zal kan een niet. zenuwachtig zijn. Oh ja, ik heb wel... Nou, eigenlijk. Ja. Wat gaan we doen? We gaan toch niet achter die gasten aan, of wel? Nee, Nee, joh. nee, nee. We gaan terug naar huis. Kom op, Kom zitten. van. Ja, ik ga even naar de wc. Ik Fran heeft even Ja, allemaal mooie kleren aan. godverdomme. Waar is die jongen toch mee bezig? Fran is tenminste wel slim geweest om zijn night goggles thuis te laten. Ik ben alles kwijt. Een CWM-pak aan. Je hebt toen niet meer kleren gepakt, hè, klootzak? Wie? Ja, wie zegt? Wat een ellende. Ze reden gewoon echt letterlijk 5 Echt seconden voor voor jullie. Ja, ja, zoiets. Nou, We gaan niet een palen ruilen voor de Defender, man. ja. Hij had gekeken op de... Hier ligt Stop! Reet backpack, nee! Ik toch? lig daar nog! Nee, kijken! Wat? Wat? Ik lig Ga daar nog! terug! Oh, terug. Dan lig Ligt ik hij daar van ook het nog in een hoek, huisje. We zijn hier, hè? Ja, hier we zijn geweest. Nee, je moet niet zoals... Nee, niet zoals met die auto hier. Ben geweest met die auto hier. Nee, ze zijn net weg! Kom eruit, Frans. De gast Kom uit- eruit. Uitstappen! Doe die stoel... Oh, jongen, doe eens rustig aan, man. Nee, Wat we langzamer moeten eruit, gedoe. joh. Ja. Dit is de gestreste gedoe. Nee, ja, dat moet. Wie loopt daar dan? Hier, daar ben ik. Ik zat in een huisje hier ergens. Nee, Oh, dat dat is helemaal- allemaal ruined. Dit ben ik niet eens. Nee, Ik dat lag ben ik. hier. Nee, dat ben ik. Ik zat- Tussen. Ik zat hier in dit huisje, zat ik. Oh, dan kun je die backpack niet meer oppakken natuurlijk. Nee, ik zat niet in deze huisje. Hier, oh, kijk hier, hier van alles, joh. Dat is allemaal van mijn eigen nog. Wacht. Assault boots. Ah, ze hebben alles ruined gemaakt. Teringlijers. Echt waar? Ja. Ja. Nou, boeit zo'n MSC ding maar. Haha, ik heb night goggles van hun. Van die gozer. Alleen Die, die, ja. die helmet is wel ruined. Wie had A+ bloed? Ikke. Nee, A-min. Of A-min, ja. Ja, lig ik daar? Denk het. Oh, dan ga ik even mijn spullen pakken daar. Wat een ellende zooi zeg. Hier, ik leg alles hierin voor jou. Jouw Ja, ik kom tas eraan. is een ruin. Even kijken, waar ben ik? Daarvoor Welk huisje was dat? Hier rechts van mij. Rechts van de auto. Nou, en ik weet wat we aan het doen zijn. We weten natuurlijk wel waar dat ding zit. Waar die... Oh nee, dit ben ik. Kerels hebben dit wel achtergelaten hier. Waar is mijn backpack dan? Hier in mijn hand. Ik ben hier alles in de auto. Oh. aan het doen. Die is Top, ruined. geef maar als je wil. Nee, die is Oh, is je ruined. ruined? Ja. Oh, maar er zitten wel mijn spullen in. Nee, die heb ik nou Hier in de liggen auto wel- gelegd. Die Top. spullen. Hier lig ik. Ja. Ja, Oh, ik lig mijn hier en dat. wapens. De plate carrier doet het nog wel. Hey. Oh. Hé, maar wacht. Hebben jullie nu in alle haast alles dichtgelaten hier zo?
Of alles opengelaten? Ga Waar? kijken, fuck it. Ja, hier misschien. Nee, dat is ook al die hek opengetrokken. Wat bedoel je alles opengelaten? Misschien hebben hun hier wel spul opengelaten. Oh, zo. Hier bouwt er ook zo overheen, of niet, lijkt me. Hier op mijn MK2 ligt er nog. Oh, jongens. Oh, die heb ik daar net neergelegd. Maar waar is hij nou gebleven dan? Ja, dat is echt ellende, jongen. Hier, dit is die gozer die hier lag. Die heb ik neergeschoten. Nee. Oh, kijk hoeveel dingen hij heeft. Wat er? Weapon repair kit. Oh, meenemen? Ja. Even in de auto leggen. Oh, dit moet even snel dan wegwezen, jongens. Want zij komen terug. Ja, hè? Ja, zij gaan hiervoor terugkomen. Dus wij moeten even opschieten nou. Ja, maar hun hadden toch ook die auto, pik. Ik denk niet dat ze terugkomen. Jawel. Pas, hier liggen gewoon 2 Gunter wheels en een trunk door. Van die Gunter, 2 nieuwe. Ja, dat heb ik. Dat zijn de mijne. Die heb ik eraf gehaald. Oh, die hebben ze hier Die hebben hun neergeflikkerd. leeggegooid en dan hebben we al die spullen meegenomen natuurlijk. Oh, dan hebben ze nou wel alles Er staat hier achter dan, man. Ja, maat, Hey, we hebben een auto ligt- hier achter staan. Dat kan niet anders. Waarom ligt mijn tas hier op de grond dan? Het is round. Hey, kun je niet maar zien waar ik sta, niet? Oh, je hebt wel alles eruit gehaald? Uit die tas van mij? Huh? Ja, iemand heeft dat gedaan, ja. Maar kun je niet zien waar ik sta? Op die container? Nee. Fran, jij kunt maar zien. Container. Nee, container. ja, iets naar rechts voor jou. Ja, naar Oh, beneden. daar. Ja. Ja? Ja. Zie je dat huis wat ze hier hebben staan? Ja. Daar donderstralen hun al een auto's achter, geloof ik. Oh. Hey, jongens, ik neem zullen we gaan? Want Ja, ze zullen die komen wel Gunter wheel terug. gewoon meenemen? Nee, dat duurt echt wel lang hoor. Zullen die Gunter wheel Ja, die meenemen? Gunter of niet? wheels wel, ja. Als het kan, sowieso. Ja, moet ik wel een stukje, dan moet even hierheen komen met de auto snel. Ja, ik weet niet waar je bent, pik. Ik weet gewoon echt niet. Ja, ik loop nu de weg erop. Mijn wiel in mijn hand. Fran weet waar ik ben. Fran, trap die daar auto ben recht, ik, ja. recht vooruit. Oh, daar. Ik zie je. Oh, die plate carrier is ook ruined. Mhm. Dat hebben ze Ja, expres die- gedaan, dus ik denk niet dat ze terugkomen dan. Nee, dat denk ik ook niet. Maar, Die plaatwerk hoeft niet per se, hoor. Die wielen zijn het belangrijkst. Mijn plate carrier. Is die Impala wiel nog wel daar? nee, er is niks meer verder. Ah, dat is kut, hé. We hadden net de Impala wiel pakken. Hoe je er een paar wiel van wel weer. Oh, niet wegrennen. Pak hem. Oh, goeie. Ik heb een mapper terug man, dus ik kan ook zien waar we zijn nu. Ik heb ook de map terug. Dan kan ik alles weer gaan aanpassen hier. Oh, patrol fence is nog wel goed. Nice. Hun lachen zich helemaal kapot. Tyfusleiers. Nou, wij zijn de 100 keer aan de beurt. Gaan lachen.
We blazen hier We gewoon hebben het blazen er hier ook al, gewoon. ik bedoel, we hadden al de Impala. Ja, maat, we blazen hier een heel teuken op. Ja, maar Ja, dan gaan we gewoon weer zoeken, hè? Maar kunnen we alsjeblieft gaan? Ja, maat, ik zat te wachten wil bij de hier auto. Ik wil hier niet te lang blijven staan. Heeft iemand die wiel gepakt of niet? Of Nee. ben ik alleen bezig? Wacht even hoor, ik leg dit nog even erin. Oh, hier is nog een wiel. Oké. Hé, niet erin. Niet daar, niet daar. Die wiel moet daarnaast. Ja, Voor wat is die wiel dan? voor die golfje. Die we zo meteen ook kwijt zijn. Ja, over 3 minuten. Dan staat hij er al niet meer, Ja. denk ik. Ja, met de restart, ja. Maar dat kan ook nog in. Nou, beter rijden we even gauw die auto hier op het terrein hiernaast. Dat in ieder geval met de restart. Nou, trouwens. Wie staat er nou nog achter die auto? Nee, kijk, doe maar dicht. Oké. Oh, moet ik weer rijden? Oh, starten, daar komen ze aan! Dat wil niet. Tegen rijden. Ja, kom eens aan! Maar water om daar. Kut zo, jongen. Ik baal echt. Ja, zo lang bezig geweest om die Defender te krijgen, Pik. Waren dat allemaal ruined, die rugzakken? Ja, allemaal kapot. Oh, nee. Allemaal kapot, ja. Ik heb mijn eigen is ook een redden gelukkig. Waarom gaat Erlo rijden dan? Ja, Hij heeft ons net doodgereden. Gewoon dat er op de basis, heel die basis overvallen. oh, straks zijn Nee, we daar met ons die aan het bus. opwachten. Ja. Dat zou je helemaal Nee, niet, ze zijn de andere kant op gereden. Ja, hoeveel man waren er? Je hebt gezien hoeveel man waren die op te zijn gereden. Ze waren met 2 auto's, dus zoveel mensen zitten niet in de server. 9 man naar de server. Nu? Ja, Ja, die zijn aan het vieren. waarschijnlijk. Iedereen online. Misschien zijn het wel dezelfde gasten waar die auto van was, hè? Ja. Oh. Oh, Ja. oh. Oh. Kut, zo terwijl we rijden. Ja, verdampt nog. Dit is echt kut. Niet Ik over, heb- over kijk nagedacht hier weer. nog een rugtas in mijn hand. Kan dat nou? Kerel, waarom kom ik nou in één keer weer terug als een of andere chimp? Ja, ik heb een andere roodharige guy, ik weet het niet. Ben ik een ben ginger? weer dit als nou? mijn eigen character. Oh, wat keel. Ik ben nu pas bijgekomen. Adrenaline. Wat horen we opeens? Worden we gewoon beschoten. Defender, jongen. Worden we Met gewoon de beschoten. barrels, siege, wooden crate. Helemaal vol met Maar al die waarom neem je ook die auto-onderdelen. auto mee, Pik? Echt, ik zei het toch. Neem gewoon die Jij wou er mee? Ada mee. Die Defender Jongen, is... jongen. Ik pas- wil met die Defender rijden. Neem die Defender mee. Ja. Ja, Errol. Nee, dat is niet waar, want toen jij aankwam rijden... Huh? Heb je deze meegenomen? Oh. Nee, dat staat op film. Ja, terwijl je kan alles terugkijken, Fran. Ja. Je zit wel mee te praten, jij. Jij bent voor de helft bij, was je er niet eens. Nee, ik heb de goede weg gekozen. Dan zie je dat nou, Fran. Als je iets eerder was gereden, dan had je hun gezien, had je ze plat kunnen rijden. Ja. Already connecting. Die Frans jammer, zit hè? op zijn dode gemak uit te stappen en die Daniel. Schiet op! Schiet op! Ja. Schiet op! Schiet op! Oh, dat gestrest, jong. Kom op, man. Langzamer gedoe, jongen. Ah, Dan iedereen iedereen praat weer praat. spelen. Iedereen praat door elkaar heen. Wie staat in elkaar helemaal niet? Nee, we moeten gewoon muten. Je moet zo'n sneltoets maken. Mute. Kijk, Alt V. Hoppa, mute. En daar Alt- zijn we weer. Ja, ik heb de Alt V Oh. ingesteld. Kan je, kan je bij Discord, bij sneltoets, kan je dat doen. Ja, dit wordt leuk. We worden allemaal uit die auto geflikkerd.
Dat zal wel erg zijn. In het water. Helemaal Ja, ik ga er nu in. Helemaal diddy, ik ook. Over de kop geslagen. Ja. Auto tot los. Ja, dat zou wel echt naar zijn, jongen. Bottle. Oh, auto weg. Ja, waar is die auto dan? Daar, totaal los. Nee, oh. Totaal los. Ik kan er nog wel bij. Ja, Nee. ja, ruined. Ah, flikker op. Man. Ja, de motor, nee. Oh, Serieus? wat een ellende. Nee. Jongen, Ja. echt, jij moet ophouden daarmee. Eh, Dramatische Hey. gedoe van je. Hey, Wat is dit allemaal? Je kan opschuiven. Oh, dat is op, jongen. Je kan opschuiven dan. Nee, je moet opschuiven, Niels. Hier, rechts van je. Of Ja, ik links, schuif op. links van je. Wat kan nou dan? Achter je. Achter je, jongen, idioot. Ja, ga erin. ja. Ja, dat duurt wel Of even. Fran heeft wel zijn goede wapen weer. Ja, Ja, die heb ik op de dingen laten liggen. Net soms even de auto hier kapot rijden. En hier reden we niet eens. jawel, we kwamen net die bocht uit. Maakt niet uit, jongens. Je moet dat filmen Ik ben er van al- gisteren. Ik ben er alweer overheen. Ik was in die Ampala aan het rijden en op een gegeven moment... Nee. Ik denk, oh nee, ja, dat gebeurt mij weer. Gewoon een bult, of ik weet niet, iets midden op de weg gewoon. En die auto die maakt me een... Moet maar eens de video kijken. Had ik niet verteld, dus. Nou, als ik ook zie, ik ben even die stream aan het terugkijken toch? Als ik ook zie hoe rustig we door het stukje heen gaan. Eerst zijn we heel hard aan het rijden. Wat we onze ogen hebben op die kutgolf van je, hè? Toen zijn we daar rustig aan het rijden in dat stuk. Ellende. Ja, over die kutgolf, ja. Zijn we er? Ja, joh. Nee, dit is Camishovo. We zijn nog lang niet, we zitten nou pas in de blok onder. Ik weet ook niet eens meer waar die golf stond. Ja, een stuk verder naar beneden. Hoor. Ja, fuck die golf allemaal, ja. Ja, het is gewoon jammer. Onze nieuwe missie is de Defender terug. Ja, Ja, sowieso. dat. Ik weet ook wie ze zijn. Wie zijn het dan? Ik en Frans zijn daar nog geweest, voor die deur. We hebben daar lopen zagen en doen. Ja, die wonen in die hoge flat met die vlag erop. Ik heb een deurbel gehad. Ja, zie, daar gaan we. Deurbel van die vender, man. Hier, geen span. Oh, Stoppen. oh. Die moeten we hebben. Claymore. Ja, het zou het zijn. Gewoon terugrijden met een Claymore. Hout. Wie zet de auto even goed? Niemand. P-code. We zijn zo weer weg, joh. Nou, hier is niks in. Ah, mountain backpack. Dat is niet. Ah, dat is een kleintje. God. Oh! Oh! Wat? Defender trunk. Wat? Ja, Maar- maar nou niks meer. Maar we hebben geen defender meer, maat. Nee. Maar wel een Impala wheel. Dat is echt helemaal kon deze. Kijk, hier staat ook weer zo'n chair. En alles. Wat is dit? Waarom ben ik aan het kotsen? Ik ben ziek, natuurlijk. Ik ben weer ziek. Wagenziek. Hey, is dat een werkbank die daar staat naast? En een kist. Werkbank en een kist staat ernaast. Ben je Natuurlijk ziek, geen plek meer. Niels? Want ik heb Tetra. Moet iemand nog een backpack hebben? Ik heb hier een mountain Ja, backpack. ja. Nou, Waar ben je? ik kom eraan. Achter je loop ik.
Hier, in een plantbox. Ja, dat zeg ik net. Rag workbench. Moet je schroevendraaier hebben, hè? We zijn de hele trein al geweest. Ja, dat is Ja. niks. Nee, dan Niks. moet je een schroevendraaier hebben, toch? Om hem klein te maken. Een tang. Maar die ligt achter in de auto, jongens. Oh, ik heb hier een tang. Plier. Toevallig. Pliers, ja. Moet even kijken wat het is. Ah nee, dit hebben we niet nodig, jongen. Hebben we allebei al. Wat? Nee, die plantenbox low hebben we niet. Nee. Ja, maar moeten we dat meenemen? Ja, Greenbox, we hebben genoeg ruimte, toch? Nee, de ruimte is vol, daarom. Verkeerde auto. Hij die kunnen voor mij van. Of, Ja, hier. wel. Zit er verder niks in? Kerel, we staan hier wel weer heel... we zijn net aangevallen en zo. En we staan hier weer alsof er niks aan de hand is. We moeten toch Er weer... is er niks aan. Kan iemand nog die plantenbox low kit meenemen in de tas? Maar we hebben toch een hele greenbox. Ja, Heb ik- qua dat weet ik. greenhouse en, Ja, we hebben zelfs 2. Kan je ermee instappen of niet? Ik weet het niet eens. Iemand moet die achterkant dicht doen. De achterklep. Kan je ermee instappen? Nee, dat kan Weet ik niet, denk het niet. Nee. Oh, wel. Nee. Was hij niet achterin? Dat is ook waar. Nee, je hebt je deur nog Maar open hebben- gedaan. We hebben er toch geen hol aan. We hebben toch Nee. die greenbox, hè? Die greenhouse. Ja, maar heel veel mensen in het spel die vinden dat ruil shit. Ja, Dan wordt klopt. heel wat geld van. Deze word je niet. Ja, deze kom je niet zo vaak tegen. Maar daarom trekken we die in Paalhuik gewoon voor ons die venden en de rest voor ons door. Nee, jong. Nee, Ja, we dat gaan, wel. we gaan hem gewoon een keer. Ik heb liever die venden. Gewoon een keer erheen. Alsof We het gaan hem zelf ophalen. Als we bommen hebben, dan halen we het op. Ja, met 4 fietsen. Kom aan, Piet. Of ik ga daar in de buurt een keertje gewoon de hele dag een paar dagen liggen met de sniper rifle. Wacht Hoe tot vaak we zou nog- hoe vaak zou we niet gewoon alleen bij online? Dan moet je gewoon het diepste ook opblazen. Dan, Ja, de kasten waren wel slim hoor. Ja. Radiateur naar de kloot geschoten. En wij hadden gewoon een radiateur achter in de auto. Dat moeten we misschien ook maar niet meer meenemen dan. Nee, Alles lag erin. Als dan er wat hadden ze niet kapot weg gaat. kunnen rijden inderdaad. Nee, precies. Zonnetje niet. wij zijn ook wel elke keer te goed voorbereid. Hè? Dus hou Ja. maar. Inderdaad. Ik vond het wel grappig. Ah, gewoon uit het niets. Ellende. Oh, mooi man. Keel, mijn hart zat echt in de keel. Waarom? Het is maar een spelletje. 10 minuten zo ongeveer. Hij nooit Call of Duty gespeeld. Hè? Hij nooit Call of Duty gespeeld. Nee, dan krijg je dat niet met dat. Alleen dit spel. Dat is eigenlijk niet zo lastig. Al die andere staat spellen, golf. dat is niks joh. Hier staat die Ja, golf. hier staat die golf. Kutzooi hè. Het is allemaal door die golf eigenlijk. Ook Ja, naar hij huis staat waar nog wel. gereden. We moeten echt nog wielen vinden. We hebben weer 3 auto's. Die golf lang ook staan ook. Niks voor. Kutvol. Daardoor is het Oh, allemaal- stop even Errol. Oh nee, laat maar. Wat dan? trouwens. Nee, laat maar. Hier is nou de golf. Oh ja, even kijken of ik hier wat... Oh, helemaal geen wielen. met Nou, niks. gaan we daar dan. Hier kogels lekker erin. Oh, oh. Blaas deze niet op. Ja, Oh, oh. Met de rode. Moet ik die rode erbij halen? Iets met tandjes poetsen of zo. Fransje is weer verdacht stil. Wat ben je aan het Maar paraat? Ja, Hier is er niks hoe. druk
Ja, Ik hoor hem bijna niet, jong. wie niet. Dat waren gewoon vrienden van Frans hoor. Hij heeft gewoon, ja jongens, ik ben nu daar. Zeg, daarom is Frans wel zo stil. Ja, We have a spy here. Ik heb er omgeroepen. En dan Frans Haar heeft ook van hun die FG's gekregen. Ja, Ja, ik kreeg die gauw om natuurlijk. Ja, ik heb er gewoon naar buiten van. Ja, en ook toevallig dat hij een Terenzino spant. Waar ben ik? ja, dat. Ja, Ja, wat gek. Ze hebben gewoon naar huis gebracht, weet je wel. Jij was helemaal niet. Nee. nee, teleporting heb ik gedaan, jongen. Dat is gewoon een hack. We zijn 5000 jongens bijna. Dat is fijn. Ja, daar hoppen we maar. Leggy. Ja, nou. Heel die basis naar de kloot geblazen. Ja, ik had wel de deur open laten staan, dus omdat ik allemaal weer zo snel moet handelen. Hè. Nou ja, dat De Impala ja, zal wel maar kunnen. voor alles weg. Jongens, zit je nou weer te socializen met die jongens? Met je good trap guys? Wat een rotzak. Ik vond gewoon Dat goeie. is een spion. Hey. Wie zegt Ik vond dat? gewoon een goeie. Ja, Ik in de botteltop. Goeie golf. Golf. Die staat er altijd op. Hier zijn we er al, hè? Hier links. Ja, je gaat iets te ver. Of we kijken naar het treinspan daarachter. Nee, ik krijg geen plek meer trouwens. Ja, dan even tot rust komen, vriend. Zeker nog, ik ga uitloggen. Ik moet ergens binnen ben. Ja, hoe laat is het alweer? 12 Ja, uur toch? Oh joh. Ja. Einde stream jongens. Dames en heren. Was weer mooi geweest. We lost the vehicle. Too bad. But shit happens. Next time. Nou mag de ADA er wel weer staan hoor. Ja. De ADA is weer goed genoeg. Ja. Tyfusding. Zo, ik zag hem door de deur heen. Zit gewoon vast. Oh, de Impala is ook weg joh. Wat Ja. een boer ellende, jongen. En even kijken naar zijn Impala. Nee, hij staat nog, rustig maar. Ik denk, Oh, je bent er overheen gesprongen of niet? Ja. Ik had je bijna geslagen. Ik denk een zombie hier. Wat is dat nou weer? Eh, Ja, ik ga even omkleden. ja. Ik ga ook uitloggen. Ik ben wel blij dat ik gewoon mijn kleren heb gelaten. Zo relaxed. Ik ook. Dat dan weer wel. Waarom kan ik hier nou niks pakken dan? Ja, mijn plate carrier is weg. Die AVS. Dat is wel jammer. Oh, maar shit. Ja, de mijne ook. God. De wat? Plate carrier. Ja, wat is er mee? Oh, Die ik, zijn heb wel helemaal weg. geen- ik heb helemaal geen BKR hier mee, nee. Nou ja, goeie. Ik ga nog. Ja, die hadden ze geruwend ook nog, hè? Ja. Ja, die van mij lag bij die tassen. Klootzakken. Nou ja, goed, dan hebben ze zelf ook niks aan. Dat is ook wel beter. Dat is weer wat... hoe heet dat? Dat verzacht een beetje, dat ze zelf ook niet kunnen gebruiken. Ja, maar dat hebben ze bewust gedaan, dus dat Dat denk ik ook wel, ja. snap je wat ik bedoel? Ja. Nou ja, goed jongens. Het leg was mijn mooi, rugzak. het was een mooie actie. Hè? Ja. Morgen, wat je morgen nog wat gaan doen, Nederland? Ja, zeg maar.
Ik wil wel even... weet jij waar je met zo'n drone kan testen dan? Want er zijn plaatsen waar dat niet mag, denk ik. Ja, dat klopt. Je mag niet overal vliegen, nee. Mag je sowieso, ja, hoe groot is dat ding? Heel klein. Een kleintje. Ik hoef er geen dingen voor te hebben. Zo. Geen buffet. Nee. Oh, dan kun je er gewoon mee Zit vliegen. onder de zoveel gram. Ja, maar dan nog mag je niet overal mee vliegen, toch? Hij mag niet Het is, boven huizen vliegen en zo, weet je wel. Er zit een voor 4K privé. camera op. Hoe laat, Fran? Niet zo vroeg hoor dan. Niet zo vroeg, nee. Nee. Zeg maar. Even kijken. Oké, boys, rustig aan. Hey, rustig aan. Nee, slaap lekker jongen. Yo. Yo, later. Ja, wat zullen we doen? Even 1:30 of zo? Ja, 1:30. Of is dat te vroeg? Nee, prima. Hey. Tot ik dan naar jou kom. Ja, Dus niet? ik weet wel een goed plekje denk ik. Daar hebben we toen ook met die bestuurbare autootjes van jou gereden. Oh.